Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Leuk dat je erbij bent. Radio, televisie of internet. Op alle mogelijke manieren ben je te volgen. Ook in de herhaling en natuurlijk op je eigen YouTube kanaal /Noorderwien. Straks bijzondere optredens. Een heel soort gasten hier. Maar eerst hebben we naar Regina. Daar beginnen we altijd even mee. De vlogger en sidekick, steun en toeverlaat. Hoe is het met jou? Ja, hartstikke goed, joh. Simmer in de kop zaten zien. Ja, en het is echt bijna simmer in Friesland, hè? Ja, het wordt tijd, hè? Ja, precies. Ja. Nee, maar het gaat hartstikke goed, joh. Ik weet niet wat Sjoen hast, maar ik zal scootjes zien dit hier. Ja, dat wordt spannend. Op de Lietse Grien. Wat voor functie had je dan? Nou, Sjoe, ik zit in de roef, dan maak ik wat bewaken en ik neem de grootscoot aan. Die maak ik begeleiden. Maar straks alles hoe vertellen. Leuk dat is de best. Max we belden. Onder orde van Syncoop. Die staan al clear. Slagwerkgroep. Ik moet even een rondje maken. Hoe hiest u? Wouter. Schilfnis. Ik niet verder. Margreet. Margreet. Ha! Ze krijgt zich helemaal het hoedje. Alex. Berend. Maria. Douwe. Live in Noorderwien. Wauw. Syncoop, slagwerkgroep van Talent. Zo'n juni zullen een heel bijzonder optreden doen. Maar allereerst even naar de band. Dank je wel. Super. Dit weer hartstikke heftig en lekker. Daar hoor ik me van. Dank je wel. Yo, tot de volgende keer. Hey, een bakje koffie. Neem je mijn spullen lekker mee. Want dan praat ik met Jelle Roeper nog even over eigenlijk dit optreden. Want het is eigenlijk een oorkondiging van een gala, Jonne, Jelle. Dat klopt. Op 6 juni, Vretion, in Snits, het Sneker Gala. Ja, en ik heb de hele Janne Syncoop optreden lid of doen we nog meer? We doen nog meer. Er is een aantal groepen, muziekgroepen, doensgroepen die daar optreden. En een aantal solisten. Wat voor Janne is het? Deze mensen met van Talent, met al je van dat soort organisaties? Ja, ik ben al meestal mijn verstandelijke behandeling. Ja. Maar ik meestal, zonder verstandelijke behandeling. Alles terug ook hoor. Alles terug elkaar, ja.
Geweldig, man. Een echte gala, Jonne, dus. Ja, het wordt echt een mooi feest, een mooi programma. En het verhaal erachter, dat is ook nog mooi. Want er is een aantal cliënten die zelf noemers kunnen het. En als dan juist wat daarachter gebeurt, zeg maar, achter de schermen, dat is echt indrukwekkend. Dat is mooi. Voorbeeld van deze tijd. Deze mensen waren serieus naam, maar ben ik in hun talenten dus onsprutten? Nou ja, het is krek als in de gewone wereld. Het is natuurlijk hartstikke fijn dat ze er gewoon bij jaren kerst. En we hebben ons de neiging om mensen buiten te sluiten. Maar net, hè? Absoluut net. Nee. Ik vond het fantastisch om eens mij te hiepen in Joert. Dit is wel heftig trouwens, hè? Dit is wel heftig. Ja, ik ben wel wat wend, maar dit ramt best. En gelukkig is theatergrut. Ja, en de roemte grut. Syncoop dus een van de acts van zo'n Unique. Zit er maar even bij Theater Snits. Ben er nog kaarten voor de keer? Want ik kan me voorstellen dat het snel gaat. Ik ben nog kaarten te kopen via Theater Snits. Ja? De ticketing gaat er via en er ben nog wel plakmoord. Dus ja. Succes. Dankjewel. Hartstikke mooi. Goed, Syncoop is onder het oproemen. En dan doe ik even een beetje tussen de muzikanten terug. En dan kom ik uit bij Rabbit Days. Is het gewoon van de jouwer? Kijk dat gewoon zes of niet? Ja, dat ken je. Ben je echt full-blown jousters? Nou, net helemaal van ik en net, maar de rest volgens mij wordt. Bist u import? Ja, ik ben import, ja. Transfer van origine. Ja, correct. Ja. En een leuke joustermandje in kamer? Of wel? Ja, nou ja, de horen de zanger dat in mijn wederhelft. Oh, blikje. Oh, de echtpaar ik nog. Ja, zeker. Oh, dit wordt haast een rollenprogramma, jongen. Ja. Waar zullen we het doen hebben? De band. Stel de band even voor. Nou, natuurlijk Martsen hier op zang, samen met mij. Dat is Jan Mink op bas, Joop Visser op drums, Martin de Vries op gitaar, Ronald Hoijsma op gitaar en op toetsen Ferdinand, toch? Ja. Ferdinand Druitsma. Ja. En ooit eens ken ik van gezegd, die kom ik wel eens in oren. Zelfs ik heb nog wel eens in deze studio, daar ben ik hartstikke blij mee. Is dit mee horen een soort project, tijdelijk? Of is dit een vaste band? Hoe maakt dat zien? Ik heb op een gegeven moment een keer mijn eigen nummers eigenlijk wat maken. Dat ik dacht van, nou, ligt er eens wat mensen bij zietje om dat te horen te brengen. Ja. En sowieso had ik een hele mooie klik bij Martsen al, dat ze een heel mooie tweede stem pakte. En zo is het een beetje ontstaan. En er hebben wat mensen bijzocht, zeg maar. En voor dit wieten ben je toch al een volwaardige band. Ja, je bent ook oefenen, je bent met elkaar bezig. Ja. Dus dat snap ik wel. Dan krijg ik een soort muzikale band met elkaar. Je hebt hier nou ook 12 festivals. Het Street Festival en het Inside Out Festival. Ja, we hebben niet eens van alles te doen. Dat druk. Ja, leuk. Ja. Hoe lang ben je hier al mee bezig dan? Ik denk dat we haast 2 jaar nou bezig zijn ondertussen. Ja. Nou, lekker naar boeten. Echt letterlijk de street op dus. Ja, nee, dit is eigenlijk wat het morgen wordt het dus tweede officiële optreden. Dus, Jeetje. Ja, dat is wel weer even spannend, maar we hebben wel heel veel zin in. Ja. Nou, dan geef ik straks nog meer over vertellen en reclame van mij. Inside Out van dat prachtige muziekdorp, zit ik er maar even bij. Maar wat komen daar geweldige muzikanten wij in het verliezen en nou. En dat bewijs je me ook maar weer. Inside Out, kinderen net stinnen. 1 juli. Volgende week steun. Precies. Ja. Goed zo. Wat gaan we spelen? We gaan het nummer spelen in Elephant. De studio is helemaal voor hem. Rabbit Days live in Noorderwien. Love is but a molecule. It bounces on a string. All I see is shooting stars and the force that makes me sing. I'm but a falling leaf swirling through your hands. Think about a greater plan that no one understands. Let me take you down to an upstairs room. Have a look around in my cleaned up room. Love is but a buzzing bug. It teases round your head. It's a thing that bothers you, but still you don't want it there. When those lonely thoughts will come while laying in your bed. Think about an elephant that you have learned to dance. Let me take you down to an upstairs room.
Girl hebben we nou. She lost her shoes. She doesn't know which path to choose. There's her cat, she has white socks, like spurring loudly on the rocks. Lonely girl. Watch now, she flies with all the big birds in the sky. Bluest of skirt she wears today, like a river she floats away. Lonely girl. And then at night, when time puts down the orange lights and drowns the sounds of waves before, the stars will never be once more. Lonely girl, the birds, the stars will never be once more. Lonely girl. Oh, lonely girl. Lonely girl. Nou, heerlijk. Dan krijgen we nou Black and Orange. Black and Orange. Ja, uw laatste nummer. Yes. On the mattress of your bed, when normally you lay your head, I come to think that it is sad laying down on your sheets, thinking about those late night streets, black and orange set the tone. All but lonely, but always alone. Juveniles and big black holes, astronauts and floating souls, black and orange set the tone. All but lonely, but always alone. Juveniles and big black holes, astronauts and floating souls,
Het beeld smaakt, maar ik vind het wel leuk. Klinkt lekker, maar ik zeg ze. Hoe dat verdient trouwens? Want dus, meestal zit hoe een treetje daarachter, hè? Ja, achter de drumstel inderdaad. En eigenlijk bij Rabbit Days speel ik gitaar. Ja. Maar nou ja, zoals je een ongeluk, jongen. Ja, wat hast u het voor hebben? Wel? Oh, dat mag ik net doen. Het is net een stoer verhaal. Nee. Maar, nee, iets van krokodil. Saai. Ja, saai. Ja. Nee, maar het is gewoon heel fijn om lekker te zongen natuurlijk. En in plak van achter de drumstel te zitten natuurlijk. Maar goed, het koos wel even naar een oren. Ja, exact. Ja. Ja. Leuk, spannend, liep het mij. Ja, zeker. Ja. Leuk om te doen. En heel fijn om je te spelen. Ja, super. Nee, ik vind het te gek dat je hem er binnen. Ik vind het echt mooie muziek. Plan, ambities, want je zei al, ben lekker aan de gang nou, lekker op musiceren. Ja. Hoe serieus game verder, zeg maar? Komt de plaatopnames of andere dingen? Ja, we zijn bezig met mooie opnames en dat, we zorgen eigenlijk wel hoe dat rent. Er zit net echt een druk achter of zo. Wij vinden het leuk om met deze samenstelling te spelen en dat wil ik graag zo horen. Ja. We hebben hem te vinden op Inside Out. Inside Out, een button dit keer. Ja? Want vorig jaar hebben we er spelen. En dan wij spelen om een uur is Jochem, volgens mij. Er meer van trouwens. Ja, hoe is de planning? Ik zit in de organisatie, dus dat klopt wel, ja. Het te gek festival, hè? Ja, wie vorig jaar een heel groot succes werd. Dus wij hier in Bossekiets Shop en ik organiseren dit dus. Ja. Om dit hier echt werd het wel, want dat, we hier heel veel goede reacties erop kregen. Ja. Blue lekker heen je, want je bent al klaar, muzikaal in ieder geval. Maar ik wil straks met je nog even praten over de rest van de bands. We krijgen nog een band, Marrow trouwens hier. Ja, en dan gaan we nog even over Inside Out praten. Succes Martin met deze band. Ja. Kom voor alles weg. Best genoeg, dankjewel. You got a deal. Yeah. Muzikanten, dankjewel. Goed zo. Rabbit Days. Nou ja, dan hebben we de link ik al makken met het Stritfestival. Wat is dit Rabbit Days Act? Nou, zo maak je een mooi berichtje naar Titus in het Veer. Hoi, hoe is het? Hallo, ja, leuk hier weer te weten. Van het Veer, Max. Van het Veer, ja. Ja, ik ga het ook een keer. Even kwart en straks naar de break door het vervolg nog even. Maar het Straatfestival. Wat kunnen we vooral even in grote lijn verwachten je dit hier? Nou, weer veel. Ja. We pakken de stad gewoon weer even helemaal bij de... Pakken de stad helemaal mee? Nou, dat willen we wel doen, ja. Ja, dus we zitten in elke uithoeken en elk pleintje en over alle straat. Dan komt weer theater en muziek. En we, echt volgens mij meer dan 40 muziekacts. En theater weet ik niet eens zoveel, maar het dubbele daarvan, denk ik. Heel simpel. Pak je een platte groen van Ljouwert? En dan is hem daar willen? Of hoe werkt het dat? Nee, het Straatfestival valt en staat wel bij echt sfeerbouwen. Dus we kijken echt naar de plekken waar dat makkelijk en mooi te doen is. Waar mensen zich denken van ja, hier voelen we fijn. Dus hier zetten we dan een podium neer. Of hier zetten we bepaalde straattheateracts neer. Zodat je echt denkt van ja, deze plek klopt. En hier willen we blijven hangen. En als je dat op een uithoek van een plein doet, op een totaal andere uithoek. Waar mensen denken van ja, na de ek loop ik weer weg. Ja, dan dat is minder. Dus wij zoeken echt wel naar de plekken in de stad waar je die sfeer kan pakken. Ja, en dan elke act, Worstel Zeist, had zijn eigen ambiance natuurlijk. Dus voor de was wat meer ruimte hard horen, maar het hele lied natuurlijk. En soms heb je ook echt de ruimte nodig, want er zitten theateracts bij die, vorig jaar hebben we dingen op daken gehad. Dus dan moet je gewoon echt een niveau hoger schakelen. En waar dan in de plek in de stad? Nou ja, dit jaar hebben we ook theateracts die gewoon meer vloeroppervlak nodig hebben, al dan niet met acrobatiek en wat dan ook. En voor de grote podia heb je altijd natuurlijk een plein nodig, want er moet gewoon 1000 man minimaal kunnen staan. Ja, we droppen straks even wat namen naar de break. Even, met welk idee ben je begonnen dit keer? Wat moet je hem vooral? Ja, het is altijd mix, hè? Theater natuurlijk, muziek. Dat is toch wel het hoofdthema om ik weer deel te zetten dit keer? Ja, dus kijk, het Straattheaterfestival, zo zie ik het altijd. Het gaat om theater. Onze unique selling point is gewoon dat... er moet van alles gebeuren. Ja, dat. Mensen moeten de stad inlopen en laagdrempelig tegen allerlei mooie dingen aanlopen. En muziek is een sterk element, maar het draait natuurlijk bij ons ook echt wel om theater. En dat je gewoon inderdaad met je boodschappenzakjes ergens door de straat loopt en er komt opeens een goochelaar op je af en die wil iets van je. En nou ja, dat je eigenlijk meegenomen wordt in dat verhaal. Dat is het. Praten we eens verder op. We gaan eerst even naar het Nijsta. Straks meer over het Stripfestival natuurlijk. En Javierek, alle finalisten. Ja, net al eerder we doen over een paar weken. Ja, maar een aantal finalisten van Sjong hier in de studio. Gaan we dadelijk. Hallo, ik ben Cora Hamer. Een van de Electroworld-ondernemers bij u in de buurt. Bij ons kunt u onder andere terecht voor het allernieuwste op het gebied van beeld en geluid. En ziet u op tegen het installeren? Daar helpen wij u natuurlijk graag mee. Electroworld. Mooi voor elkaar. Kijk voor een winkel bij u in de buurt op electroworld.nl. Nu bij Easy Paris Excel 25% korting op bijna alle geuren vanaf 50 ml. In de winkel of op easyparisexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. Zeg, 5000 koffiecups. Wat kost dat? €2000. 1500. 1800. Woensdag leveren? Vrijdag? Donderdag. Rond 5 uur? 10 uur? Deal.
Snel zaken doen. Welke ondernemer houdt er niet van? Daarom is zakelijk internet van Ziggo nu nog sneller tot wel 600 mbit per seconde. Nu tot 3 maanden gratis op proef. Chat, bel of bestel snel op ziggo.nl/zakelijk. Wij zijn Wensink, de nieuwe Kia-dealer van uw regio. Daarom stellen wij ons graag opnieuw voor. Om een voorzetje te geven, trappen we nu al af met €2500 kennismakingsvoordeel. Bekijk alle acties op kia-wensink.nl en vraag snel een voorstel aan. Aangenaam. Wij zijn Wensink Kia. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Asus verder met Noorderwien live op deze Vredemiddag. Met onder oren Jeffrey Helford nog in de rest van de middag. Dit alles en nog volle meer. Maar eerst het tijdens de provincie met Dieter Science. De PvdA is nevens de exit polls de grootste partij worden bij de Europese verkiezingen. De partij krijgt het nou het 4 van de 26 Nederlandse zitten in het Europees Parlement. Voorzitter Hans Kons van de PvdA Friesland is blied verrast met succes, maar het betekent net dat de zwaarige van zijn partij voorbij binnencijter. Ik denk dat de PvdA nog lang net waarom is. We mogen gewoon heel blij zijn dat we het nou bij de Europese verkiezingen zo goed bij doggen. We zijn hier in Haas en daar hebben we het bij de laatste raadsverkiezingen heel goed idee. Maar je moet wel eerlijk zijn, over het algemeen zitten wij nog heel tijd in hoeken met, althans bij verkiezingen, net de meeste stemmen terug te komen. Autocoureur Nick de Vries van Twellegeer had nieuwskrek de Formule 2-race van Monaco won. De Vries startte van pole position en ging de hele wedstrijd om kop. Hij hier jelwaai de race een flinke vastsprong opbouwt, maar toen waard de wedstrijd stilline omdat de stik van de baan blokkeerd wie. Na een misleerde inhaalactie van Mick Schumacher. De Vries bleek oprenner, maar hij wist zijn vastsprong van 6 seconden op de concurrentie kwijt. Na een jaloeren ging de wedstrijd verder. De Vries wie op goed voort. 4 rondjes voor de finish gingen de pitstop in, maar dat kon er haar, want hij leidde nog heel tijd eerste en die kopposities die er net meer aan. Voorzitter Linda Terpstra van de Rie van Bestuur van Helpverleningsorganisatie 4 in Ljouwert is benoemd als officier in de Orde van Oranje Nassau. Linda Terpstra is onder witse van het Landelijk Expertise- en Behandelcentrum 4. Dat meisken helpt die iets te krijgen hoor haar mij geweld in haar relatie. Dan gaat het bijgelijks om famkes die het slachtoffer worden binnen van loverboys of van eerwraak. Terpstra ruchtte ook een tal oren helpverleningsorganisaties op dat moment. En ze stiepen ook orenorganisaties die het soort gelijke helpverlening opzetten willen. En hierlien wie de tjerken van Degem nog de meest vertutte is het tjerken van Friesland, maar na de renovatie dat helemaal los, daarom hier de tjerken van een liets miljoen opknapt. Het is de bedoeling dat er 1 keer in de 4 weken nog een tjerkendienst is. Verder is het een dorpshuis, een bed en brochtje en een uitzichtpunt. Dorpsbewoner Wiebren Poelstra is heel blij met de renovatie. Nou, dan hebben wij een mooie eigen ruimte hebben om bij bijvoorbeeld filmjoen of spuljoen of een bandje of een dergelijk. En dat we onze bed en breakfast, dat we dat verhieren kunnen, dus dat het weer inkomsten genereren voor het dorp. Dan het waar. De zinnen er volop bij. Er zit een matige west-noordwestenwind en het is een graad als 8. Morgen echt geregeld zinnen en dan wordt het een graad als 5. Zo, dat is leuk van Social Deal. Ik kan dus vaker gaan genieten en ik hou nog geld over ook. Kom maar op met die etentjes, attractieparken, overnachtingen en... Schat, je weet toch, de beste deals vind je altijd op socialdeal.nl. Van Tilburg past lange armen en korte benen. Een maatje meer of minder? Van Tilburg past jouw lijf. Van Tilburg past iedereen. Vermaak je in de grootste modewinkel van Nederland of op vantilburgonline.nl. Wil jij ook iedere dag genieten? Ga dan nu naar socialdeal.nl. In 2018 is 53.265 keer het woord klootzak getweet. Doe eens lief. Dank je wel. Namens het internet en sieren. Inspiratie en handige tips van Intuin vindst op terrassentrends.nl. Bij Terras en Trends vindst sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en fabieltuin. Rond 50 verkeerpunten door heel Nederland. Shop voor een dealer bij Dij in de buurt op terrassentrends.nl. Wauw, wat een verwendeal van Kruidvat. Nu alles van Termen, tweede halve prijs, plus gratis Wendy magazine. Tweede halve prijs, daar knap ik helemaal van op. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrassentrends.nl.
Zo, ZZP'er, is het weer hard ploeteren en zit alles tegen? Nou, dat komt goed uit, want Toyota heeft een dikke meevaller voor je. De ProAce Creator, de bus voor jouw klus. Die rij je al vanaf €19.900 of €222 bijtelling per maand. Ga voor een proefrit naar de Toyota dealer en je krijgt een paar gratis blote mannenklauwen werkhandschoenen. Kom voor deze en oren mooie aanbiedings naar Autobedrijf Strikweda. Jouw Toyota dealer in Dronriep, Ljouwert en Jereveen. Rob Friesland. Noorderwien live. Bij Willem de Vries. Lekker terug met muzikale dwarsplein van Friesland. Ik heb een mooie live tip van hem. Want ik lid van de mensen die het beeld behaken in de affiches hier. Ik vind hem erg mooi trouwens, van het Fries Straatfestival. Ja, nou, Titus horen mijn kleuren omheen. 24 maart. Ja, dat is Joert en Moon. In Ljouwert. Ik maak er altijd stomme graag door de stad erin. Want er is alles van alles te doen. Het is haast net te nemen. Het aantal acts is echt gigantisch. Er was voorspellingen bij volgens mij nog heel erg gunstig. Ja, een week geleden zag het er heel somber uit en nu ziet het er eigenlijk best wel mooi uit. Ja, en warmer dan bij uw bevrijdingsfestival. Dus de dikke jas, nou ik zou een jaske onder. Ik zou een zomerjasje meenemen, ja. Dan drink het bier s'avonds in de avond wat relaxter. Ja. Van mijn gevoel is het altijd zaterdag de big day. Wat toch in mute al? Wij hebben vanavond gewoon de 2 muziekpodia al. En we zijn, die staan op het Gouverneursplein en op de Ewal bij Hotel Tanker. En daar hebben we bands en mensen kunnen heen en weer lopen om alle bands te kunnen zien. Maar wat we nieuw doen is dit jaar een soort geheime expeditieroute. Mensen moesten zich daarvoor inschrijven en dan ga je in kleine groepen langs verschillende locaties en dan word je door nieuw theater en nieuwe muziek overvallen eigenlijk. En zo'n route duurt dan 1,5 uur. En we wouden dat mee gaan experimenteren. Ja. Maar het is zo succesvol dat ik kan mensen oproepen, maar het is allemaal vol. Okay, ja, bij deze, te let, haha. Maar volgend jaar gaan we daarom zeker weer doen. Dus ja. Moon, het is too much. Er is een site, gelukkig. Daar staat alle informatie op, dames en heren, met tien en de hele handel. Maar wat moest er even uitlichten? Er zijn een aantal theateracts die ik heel tof vind. Een van de dingen zien ook heel mooi uit. Bij de Waag dat heet volgens mij Headspace. Dat zijn enorme mooie poppen. En dan kun je met je hoofd in. En dan word je overvallen door allerlei dingen die je ziet en zo. Dus, en het ziet van buiten leuk uit. Want mensen staan daar met een enorm hoofd, zeg maar. Maar als je van binnen krijg je ook een hele voorstelling voor jezelf. Nou, dat vind ik een heel mooi ding om te zien. En we hebben ook een hele intieme muziekvoorstelling van Eva van Pelt. Die komt met de bus op de Ewal staan. En dan kun je 1-op-1 concertjes hebben. Zij gaat echt voor jou dan heel intiem een concertje geven. En ja, dat zal waarschijnlijk wel ook wel storm lopen, want ze kan maar 1 per keer. Hè? Dus ze staat er de hele middag, dus ik zou gewoon bij die bus gaan checken wanneer dat is. Ja, en dan s'avonds hebben we gewoon een hele hoop bands, de hoofdpodia. En we hebben 3 podia. Eentje echt bij Klokplein, wat heel veel voor de wat kleinere en opkomende talentvolle bands zijn. Rabbit Days zal daar ook gaan staan om 5 uur. Ja. Op de hoofdpodium 's avonds dan hebben we wat grotere acts. En we gaan echt voor het feestje dit jaar. Dus we hebben heel veel zomerse reggae-pop van Splendid. En we hebben... Splendid, de gekke band. Ja, precies. Dus we hopen dat echt de boel een beetje losschudt. En we hebben Uit, dat is het succesverhaal van de afgelopen popronde. Dus die wou ik heel graag dit jaar erbij hebben. Die opent het hoofdpodium. We hebben een feestje met de Hillbilly Moonshiners die een soort... cover, rockabilly-achtige... Te gekken. Ja, precies. Dus wij gaan voor dat feest dit jaar. Dat hopen we echt. En nu het weer meewerkt, denk ik dat dat goed gaat komen. Ik had er nog wel zin in. Goed zo. Streetfestival, dames en heren. Jong dus al met de muziekpodium. Morgen de hele dag Ljouwert. Staat op Sint-Haasens. Maar vooral theater zit er maar even bij. Wijs op tijd. En helaas voor die speciale toertochten. Dan mijn mooi naar hier. Taken het is een succes. Het zelf grif weer. Ja, volgend jaar gaan we zeker doen. Ja. Het is hartstikke leuk ook om te doen. En als je daarin zit, dan kom je ook dingen tegen die je nog niet hebt gezien. En die ook voor een select publiek, zou ik maar zeggen, beschikbaar is. Dus daar heb ik iets over na te praten na die tijd. Kijk, dat doe ik graag. Leuk dat je best. Succes. Titus, maar we waren met de voorbereiding. Ik ben achter de kabels hingen blijven. Dan kijk even naar de 2 dames. Je meidje net alles meidjes thuis, maar vrienden week op de gong weer er toch alleen nog lichtelijk drama hier. Want we hier voor het eerst in het IR, het gebeurt net zo vaak, de vleugel in de Oren Studio. Toen moesten we een keyboard op het laatste moment via hun nog improviseren en dat ding die het net. En dan ben je klaar voor het optreden, dan hing het de familie voor de televisie en dan komt het net, hè? Nee, ja, dat is echt heel jammer. Een groot drama, goed. Ja. Maar drama's kun je dan ook weer een mooie draai aan, die ben er weg. Ja, gelukkig wel. Stel jezelf even voor. Ik ben Elise Westerhof. En waar we begeleid? Ik ben begeleid door Sarah Staugie. En je hebt hier met je beiden in de finale van show. Ja, klopt. Is het de eerste keer toevallig dat mij door of net? Ja, het is de eerste keer. Oké. Spannend. Ja. Ik had wel zin in. Oké. In je voordeel werd van Vlinder Weekend, want uit elk drama maak ik iets positiefs. Heel vind ik dan weer. Je hebt in de televisiestudio al even een opname maken, die hebben we op internet gehoord. Dus je moet een beetje voorbereiding krijgen, hè? Ja, dat wel. Oké. Nou, dit is René, dat is Gert, bij de camera met je dochter en je hebt niks.
Dus hier maar eens een mooi film in. Welk nummer ga je hem dan? Want het is een Frieske vertaling, waarvan? Van Can't Help Falling in Love With You van Elvis Presley. En hoe heet het nou? Net zonder die. Als ik thuis joch, sjoeg ik ons niets meer. Ik ben het liefst bij die. Ik ken net zonder die. Blijf bij mij. Ga net bij mij bij. Maar zo snel gaan, dan ging ik mij bij mij. Notes in de schiet en de liefde fiet, rijdt je strielen dus, liefde die het niet verdwijnt. Houd mij vast, heel mijn leven lang. Ik ben het liefst bij die. Ik ken net zonder die. Notes in de schiet en de liefde fiet, rijdt je strielen dus, liefde die het niet verdwijnt. Houd mij vast, heel mijn leven lang. Ik ben het liefst bij die. Ik ken net zonder die. Ik ben het liefst bij die. Ik ken net zonder die. Prachtig. Echt heel mooi. Ik ga voor even naar de pianisten. Heeft ze een mooie vleugel tussen staan? Ja, denk ik. Nee, dat niet. Speel je al lang piano? Ja, al 6 jaar. En vooral het klassieke werk? Of ben je vooral met popmuziek bezig? Nu meer met pop, maar ik heb ook heel veel klassiek al gespeeld. En dat kan omdat les hier of zo? Ja, ik heb nog steeds wel les. Oh, nog steeds? Ja. En dan ben je nou meer richting de popkant natuurlijk. Ja, eigenlijk wel. Mooi instrument, hè? Ja. Keepje? Nee, alleen maar. Wanneer is die finale eigenlijk? 8 juni in Neushoorn in Ljouwert. Ja, en ga je hem nog een beetje voorbereiden, oefenen, dat soort dingen doen? Of zit het er wel in? Nou, het zit er wel aardig in, maar we moeten natuurlijk wel nog even wat oefenen. Ja. We willen natuurlijk wel graag winnen dan. Dus, Oh, je mij toch, dan word ik winnen, hè? ja, daarom. Ja, prachtig. Elvis Presley, hij verder nog wat met die muzikant of is het gewoon toevallig dit nummer? Nou, ik vind wel dat hij mooie nummers had, maar deze die sprong er eigenlijk wel uit hiervoor. Maar Frank Sinatra, wie een betere zanger, hè, dat wist? Nou, dat weet ik net. Goed zo. Dat lees ik nog wel eens uit. Ik ga al een 20 jaar een dispuut met een collega. Hij vindt Presley de beste en ik vind Sinatra de beste. Dus ze is vooral als Frank Sinatra de beste vindt, want dan meest misschien nog eens waarom komen. Ja. Nee, oké. Leuk, succes. Ik hoop dat we weer omkomen als winnaar. We gaan naar de volgende finalist. Klaske die maakt deze kant wel even opkomen alvast.
Dan gooi even gewoon de microfoon hoor. Dank u wel, dames. Zo, hoi. Hoi. Alles goed? Ja, helemaal. Mooi, kijk. Hast u al eens een keer met die jong? Nee, nog nooit. De eerste keer? Ja. Spannend of valt dat? Nee, valt wat aan. Ja. Voor mij ben je redelijk relaxed, of net? Ja, ik heb zin in en lekker van. Ja, nee, maar je wist bij de soundcheckje van tevoren bezig. Nou, dat is niet een chaos hier altijd, maar de gang is gewoon redelijk onverstoorbaar. Wow, even jongen. Ja. Zo viel te tackle weer door de boetekant. Nee, het ik word lekker relaxed. Moest de zanger worden, letter? Ziggo Dome uitverkocht, Arena. Ja, ik weet het nog net. We zien wel weer het strand. Oeh, wijze woorden. Hoe heet het nummer wat het eerst? Famke van ik rijden. En is dat een vertaling van? How far I go. Oké. Bist er klaar voor? Ja. Klaske. Uit waar wij? Hemelen. Uit Hemelen. Prachtig dorpje. Live in Noorderwin. Het zit al zo lang in mijn tezen. Ik wil altijd naar de dikte en ik weet ik wil waarom. Ik zocht scootje zielen op een maren. Wette winnen wilde wegen. Het plak waar ik zo'n soort van had. Jou in Nodien hang in mijn mijn land. Dat is soms mijn gevoel en wat ik bedoel. Dit is mijn Friesland, is mijn huidteller. Viel het in mijn het. Als de zinnen de hemel verliet, wil ik graag. Het viel ik dreamde, mooi vogels vliegen. Maar de wien in de reg op een markt in ik zielen. Ik neem die mooi, Famke van ik rijde neemt die mooi. Het is weer Elten op deze idee stinken ook het gevriezen en ik weet ik wel waarom. Kietsen. Scootjes ziel en ik leppen. Mooi zien allen op het wetter. De dagen minder zonder een. Jou in Nodien hang in mijn mijn land. Dat is nog mijn gevoel en wat ik bedoel. Dit is mijn Friesland, is mijn huidteller. Viel het in mijn het. Als de zinnen de hemel verliet, wil ik graag. Het viel ik dreamde, mooi vogels vliegen. Maar de wien in de reg op een markt in ik zielen. Ik neem die mooi, Famke van ik rijde neemt die mooi. Als de zinnen de hemel verliet, wil ik graag. Het viel ik dreamde, mooi vogels vliegen. Maar de wien in de reg op een markt in ik zielen. Dit is mijn doel en mijn gevoel. Famke van ik rijde neemt die mooi aan mij. Uit Hemelen, Klaske en vol zelfvertrouwen. Is het gewoon even winnen? Nee, dat doe ik net. Hey, hoe zit het met dit soort nummers? Krijgt hij een touwwezen door de organisatie of meestal zelf zo'n nummer uitkiezen? Nou, dan moet je zelf uitkiezen. En ja, ik heb dan hulp gekregen van mijn leerkrachten. En die zei dan ik van wat past het best bij mij. En, ja, ik ben toch wel best wel vrolijk en zo en enthousiast. En dan past dit nummer er wel goed. In goed overleg. Ja, precies. Ja. En zijn oerzetting naar het Fries, waar doet dat dan? Ja, dat doen we. Ik, mijn Annemarije Bloem en mijn Evelien Albeda. En dan leerkrachten die helpen mij erbij. Ja, maar dat doet dus echt zelf nog mij. Ja, ik help zelf ik. Ja, nou, vind ik knap. Ja. Dit is, we praten makkelijk, maar het schreeuwen is vaak toch even wat roos. Hè? Ja, dat is wel mijn steeds weer even zien. We was het hoe wat past die het best? Ik vond het hartstikke mooi. Dank u wel. Boukje, maar hier komen, want Boukje is de volgende finaliste. En Boukje is hier al eens een keer. De ik naar de microfoon van Klaske. Dank u wel, dank u wel. Hoi Boukje. Hoi. Tweede of derde keer? Derde keer. Ja, ik moest er even tegen denken. Ik denk zo.
Zeker, mijn geheugen wordt minder. Het is de leeftijd, hè? Hou maar op. Leuk dus bij mij dus. Ja, superleuk, ja. Vind je het gewoon leuk? Best altijd al aan het jongen? Of is jong echt een evenement wat gewoon leuk vindt? Nou, jongen is een evenement wat ik leuk vind, maar ik vind jongen sowieso, dat is gewoon mijn ding. Ja. Dus ja, ik jong altijd. Ja. Dus leerkrachten denken soms echt wel eens van... Bij woord minder. Maar goed, ja, nou ja. Jongen is wel echt een ding. Ze is maar 1 keer in de 2 jaar, dat was echt om mij aan. Ik kan me voorstellen. Hey, die nummer, waar komt dat bij? Nou, het is van Anthony Kamerling. Toen ik je zag. En het is, nou, doet ik dat je zeg. Ja. Hartstikke mooi. En ik zelf oerzetten of niet? Nou, deels is oerzet. Ik ga wat hulp bij krijgen. Een beetje onpast. Zodat het een beetje rent. Maar wel een beetje eigen tekst worden. Een beetje eigen tekst, inderdaad. Ja. Is het klaar voor? Ja, zeker. Live in Noorderwin. Boukje, songfinalist. Ik toch niet onmoen, joet wie al een strijd. En ik dat zeg, en ik toch niet zo'n mooi betiet. Ik houd net van de liefde, van mij wie de geen vriend. En ik dat zeg, en de liefde samen mijn hart in dreun. Do hast net in de gaten, was to allegeer mij middelst. En dat kerst ik net weten, als nooit eens een keer naar mij schost. Want dat hast to misschien nooit echt eens dien. Ik ging in haar boeten en echt blieb tot wie ik net. Nou erin ik zelfs te fluiten en ik viel leefde in mijn hart. Ik kom in mijn leidje en dan stond mijn leidje liefst. Nou ben ik die en nacht en zinnen, omdat ik weet dat sto bestjeest. Want hast net in de gaten, was sto allegeer mij middelst. En dat kerst ik net weten, als nooit eens een keer naar mij schost. Want dat hast misschien nooit echt eens dien. En zo ik die vreeg je, drinkst wat met mij. Zo dus dan leidt je en bjouwt het erbij. Ik maar de dos beziek je, maar hoe maakt ik dat dan haar? Net langer verlegen, ik wil, ik zil en ik in. Nee, die daar, de wie je tonger en wie jacht, wie niet naar mij. Ik ben vrolijk, zoet in de dij. Ik jou mijn oor en nu hast me verzetten, had geen zin. Ik ben vrolijk, en er is pas het begin. Want al hast net in de gaten, was to alle keer mij mee dorst. En dat kerst ik net weet, als nooit eens een keer naar mij schost. Want dat hast misschien, ja, heel misschien, nooit echt eens dien. Zie het Boukje, prachtig mooi, Friestalig nummer, een van de finalisten. Dus ik zeg nog maar even, 8 juni is het, hè? 8 juni, ja, hoe 2 weken. Ja. En is dit dan nog vaak jongen of was het er wel in zitten? Niet tussen? Nou, ik had er wel in zitten, maar ja, ik moet het wel even een paar keer herhalen. Want ja, hoor ze dan, dan komt het net goed, denk ik. Is dan heel duidelijk zenuwachtig of net? Ja, de zenuwen bouwen zich langzamerhand op. En dat je dan bijna mat, dan binnen de zenuwen het ergst. En dat je dan van het podium afkomt, dan je er eigenlijk een last hast van je schouders. Oh, zeg maar die zenuwen vallen dan in één keer fjot. En dat is juist echt wel weer mooi. Want die kick die je dan weer krijgt van het jong. Dat is het voor. Ja, daarom. Leuk dat je er wist. Ja. Leuk dat Jim er weer alle finalisten trouwens van Jong. Nee, wie gaan we weer een aantal finalisten. Succes, alle get trouwens. En, wie zocht wel wat uiteindelijk
winnen won hard. Goed, we hier te leven hoor. En straks hebben we nog een act van het Inside Out Festival op een Jouwer. Joop en Badje. Martsen. Ja. Sorry. Oh, dat ging ik al. Zit in een organisatie en het wordt een beetje refereerd. De eerste keer weer hartstikke leuk, succesvol dus. Dat weer een groot succes inderdaad. Ja. Het terrassen zitten helemaal vol. Dus dat is best graag. En dus moet er vervolg komen. Ja, zeker. Ja. En dan ga je zitten en dan was het alleen maar jouwster band. Is dat de eerste? De eerste keer weer inderdaad een connectie met jou in ieder geval. Maar ja, op een gegeven moment in die 4 weken wel wat leeg natuurlijk. En we willen ook wel een mooi festivaldeel zetten met leuke bands. En er zijn nog steeds heel veel bands met jouwster connecties. Ja. Is het een puur streetfestival? Nee, toch? Dus ik moet binnen, toch? Ja, we hebben zowel in de stam, het café, hebben we dus bands staan als buiten. En dat wisselt elkaar eigenlijk de hele tijd uit. Dus er is continu muziek, als het ware. Hoe lang? Wat voor periode? Hoe laat begin je? We beginnen om 2 uur. En we zijn jongens om een uur stof. Volgens mij roenen we het ouw. Ja. En met de klokslag 12 worden klaar weg? Of komt net op een paar minuten door? Het komt net op een paar minuten door. Dat doen we net zo moeilijk hoor. Nee. Wat voor bands zijn dit keer? Ja, ik had de affiche er al even bij. Maar ik vind het toch leuk dat we dat zelf nog even vertellen. Maar welke bands hebben we het keer? Nou, de Desmonds, die sluit hou. Ja. Dat is een garage bandje. Hartstikke leuk, vol energie. Ja, daar zit waar pit in. Ja, dat is echt, knallen. Ja, hartstikke leuk. Nou, Rabbit Days. Ja, die heb ik. Je hebt een leuke bandje, ja, echt serieus. Ja, nou, dankjewel. Dan hebben we hem zien Transport Music. Nou, dat is natuurlijk dat is bekend volgens mij. Ja, die hebben we op het bevrijdingsfestival bij het Noorderpodium gehoord. Hartstikke mooi. Ik vind het zelf een van de beste Friese bands. Dus die staan mooi bij ons op het festival. Dat is hartstikke mooi. Wat hebben we nog meer? Marrow speelt het samen met ik nog eerder. Dat is een beetje, wat is het? Emo-indie, denk ik. Ja. En wat misschien leuk is, 850 All-Stars doen we het hier voor het eerst. Okay. En dat is, ben drumleerlingen van mij, ik ga een beetje drumles. Maar dan ben ik bijvoorbeeld eenzame ouderen nog een maar. Ik heb een liedje mee gedaan. En een jongen met een verstandelijke beperking doet mij. Yeah. Wat hebben we nog meer? Staatshouder. Khalid hij die twee Syrische versjes, of eigenlijk Arabische en Koerdische nummers speel je samen met Sjoukje. Sjoukje die vertaalt het eigenlijk in het Nederlands en hij zongt het dan in zijn eigen taal. Dus dat is wel heel erg leuk. Ja, bijzonder. Ja. Even wat breder dan een paar bands. Dus je we wel lekker iets van een sociaal gevoel deel zetten. Ja, we willen eigenlijk dat het een festival is van iedereen. Dus net alleen nog maar van de mensen die al heel druk dwaande zijn om mooi optredens en zo. Maar juist ik een podium aan mensen die je net zo vaak zeggen op podium. En om ik weer oren mensen te bloeken die commercieel uiteindelijk kijk. En daar ik de motivatie uit van, goh, dat lijkt het mij leuk. Misschien maar eens muziekles in volgen. Een beetje onsterker, dat is altijd mooi. Goed, ik zie hier nog, en dat vind ik zo een erg leuke band, Sweet God Animals. Komt die Dokkum bij. Dokkum is, kijk, de jouwer, dat er zo'n plakt, dat broeit weer. En dat gaat maar lekker, hè? Ja, dat gaat heel goed met Dokkum en mijn jouwer. Ja, maar die jouwer, hè, toch? Want elke keer komen er toch wel leuke muzikale bands, talenten bij. Dat bloot toch wel wat terug in, inderdaad. En dan hebben we, dat is echt de doelstelling van ons festival en van onze stichting 850 in Indie. Dat we mensen om willen steken en pak het instrument op en in een bandje spelen. Dat is mooi. Zaterdag 1 juni, dus dit weekend maar gewoon even naar het Streetfestival in Ljout. Dan Takkum weekend een mooi heikel even voor je betocht. Nee, Douwe Egbertsplein op een Jouwer en al die plakken. Dus Jorge even op een site, Facebookpagina's 1 juni. Van 12 uur om 12 jongs. Nou, en de weekend erop kwam dan mooi even naar Syncope op Snits Theater. Ik had daar Vergees. Ja, het is Vergees. Ja. Goed zo. Nou, mooi maar. Heel kwart even een draai, meisje even een draai. Want toen zit ik nog in de band Seawolf. Daar ben we bij de omroep hier een aantal van die muziekliefhebbers helemaal fan van worden niet tussen. Het gaat maar goed bij je. Het gaat heel best, ja. We zijn absoluut net klaar. We spelen het er heel lang en we zijn geselecteerd voor de popronde. Dus het gaat zeer goed. Ja. Hij komt nog even, Erik Enema, zijn programma. Dat bestaat hier en hij maakt het een feestje. Met Seawolf en die band. Dus daar komen we straks ook nog te spreken. Succes met Inside Out. Nijweken dus in Oppenjouwer. Ja, Oppenjouwer inderdaad. Tot de volgende keer, dank u wel. En we beginnen Night Nice van 12 uur. Het radioprogramma dat alle werkdagen de orenmuziek in Friesland jaren Casa Enema. Besteedt hier. En dat vieren we. Op woensdag 29 mei een dubbelconcert in Casa Enema. Van de nieuwe Frieske band Seawolf. En er is een speciaal optreden van singer-songwriter Egbert van de Werf. Leadzanger van William Scene's Transport Music. Het Jiddisch feestje van Casa Enema. Op woensdag 29 mei. Live van 18 jongens. En publiek is van harte welkom. Natuurbegraafplak Friesland in Nijwanne en Bremer Wildernis in Sondel. Doe kiest er zelfs die eigen plak uit. Sjog op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Wat je ook doet, smeer goed. Kruidvat Soleil is het meest verkochte eigen merk zonbescherming. En deze week alle Soleil Sunmilk en de spray 6,99 per stuk. Bijzonder laag prijsje. Kruidvat.
Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Het zijn de nationale fietsinruildagen bij Stella. Jouw oude fiets is nu extra veel geld waard. Ontvang minimaal €600 inruilpremie op een nieuwe e-bike. Bezoek een van onze e-bike testcenters of kijk op stella.nl. Hoera! Onze Kruidvat Soleil Kids Sunspray Factor 50+ is uitgeroepen tot beste koop door de Consumentenbond. Nu maar €6,99 bij Kruidvat. Aloha Summer Lover. Het is zomerfestival bij Xenos. Met wereldacties voor een super chille zomer. Zoals een heerlijke hangstoel voor maar €19,99. Shop in een van de 150 winkels of online en relax. Ontdek het. Xenos. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Uur, Clemens Peters met het NOS-journaal. In de criminaliteitscijfers over asielzoekers zit geen verdenking in verband met moord. Het enige misdrijf met dodelijke afloop werd gepleegd uit zelfverdediging. Dat blijkt uit onderzoek van het AD dat door de politie is bevestigd aan de NOS. Staatssecretaris Harbers stapte dinsdag op omdat hij in een rapport zware misdrijven gepleegd door asielzoekers zou hebben weggemoffeld. NS waarschuwt reizigers om aanstaande dinsdag niet naar het station te komen. Naar verwachting zal het hele treinverkeer plat liggen die dag, na de oproep van de vakbonden om 24 uur het werk neer te leggen. Omdat het nog niet te zeggen is hoeveel mensen gaan staken, zegt de NS voor dinsdag geen betrouwbare dienstregeling te kunnen maken. Ook het kabinet adviseert mensen zich goed voor te bereiden op de grote staking voor een beter pensioen. Staatssecretaris Van Veldhoven verwacht dat die een grote impact zal hebben en dat het een moeilijke dag wordt voor het verkeer. Ook het overgrote deel van het stads- en streekvervoer ligt dinsdag namelijk stil. Het gemeentehuis van Gilze en Rijen in Noord-Brabant wordt sinds vorige week bewaakt. Aanleiding is een dreigbrief. Over de precieze inhoud of de afzender van de brief wil de gemeente niet zeggen. Als het gemeentehuis open is, dan is er nu een bewaker aanwezig in de publieksruimte. Op de Mount Everest zijn de afgelopen week zeker 7 bergbeklimmers om het leven gekomen. Onder de doden zijn onder andere mensen uit India, Amerika, Ierland en Australië. Door het mooie weer was het overvol op de hoogste berg ter wereld. En dat leverde gevaarlijke omstandigheden op voor de klimmers. Ze raakten in een file bij de top. Mensen moesten daardoor uren wachten voor ze naar boven konden. En dat leidde tot uitputtingsverschijnselen. Het weer. In het zuidoosten kleine kans op een bui, maar verder is het vrij zonnig. De temperatuur ligt tussen de 18 en 23 graden. Morgen valt er is er in de ochtend bewolking met in het noorden kans op een buitje. In de loop van de dag breekt de zon weer vaker door. Dit was het NOS Journaal. Als ze 12 uur van Noorderwind live onder oren met de Hangouts. En dan kom je in Rolling Stones zweren. Groud Alex! En dan zit het zoeken al echt op zijn kopje. Ja, dat is keertje in Friesland. Wees erbij. Sneun, 24 maart, vooral je haatklasse troggenolotje, tolwoeren mijn naam. En snijn, 26 maart, mal je haatklasse troggenolotje om tolwoeren ekkie mijn naam. Zorg ik op knkb.nl. Iets voor een jubileum? Gefelicitaard.nl. Altijd iets te vieren. Het keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken door Drukkerij van der Eems en Opel dealer Engelsma en Winia. Wat overwaarde opnemen om financieel ruimer te zitten tijdens mijn pensioen. Hoe ik dat doe? Nou, ik vraag een overwaardehypotheek aan bij ABN AMRO. Hebben ze ontwikkeld met leden van Vereniging Eigen Huis. Dat klinkt prachtig, en dat is het ook. De rente wordt wel opgeteld bij je hypotheekschuld. Die wordt hoger, maar zo heb je geen extra maandlasten. Kun je nu je huis aanpassen en er lekker lang blijven wonen. Van stenen naar saldo. Neem je overwaarde op zonder je huis te verkopen met de nieuwe overwaardehypotheek voor AOW'ers. Kijk op abnamro.nl/overwaardehypotheek. Let op. Geld lenen kost geld. Dus die schilder komt de steiger af. Ik zeg, schildervriend, ga jij eens even lekker zitten. Wij gaan nu samen een heel erg lekker flesje opentrekken. Het hele huis in de verf voor de prijs van een paar goede flessen wijn. Met Glansgarant wordt uw huis 10 jaar lang geschilderd en onderhouden voor een vast laag bedrag per maand. Het Glansgarant onderhoudsabonnement. Kijk op glansgarant.nl. Niet 1, niet 2, maar 3 keer op rij bevestigt tv-programma Kassa dat Jumbo goedkoper is dan Aldi en Lidl. Bij Jumbo hebben we namelijk altijd lage prijsproducten en de beste seizoensaanbiedingen. Zoals Optimal yoghurt of drinkyoghurt. 2 pakken van 1 liter voor €2.
Jumbo, elke dag euro's goedkoper. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur van het muzikale dwarsplein van Friesland. Noorderwien live nemen we het wel weer op alle mogelijke manieren hier wel te volgen. Ik sta hier achter de bar bij Regina. Gekke Mickey, smoor er ook hier. We staan weer op een gong te praten, maar je door Amerikaan ook, Regina. Jeffrey Halford. Ja, ik kan even mijn Engels oefenen, you know? Woord wat? Ja, it's very going good well. Dus, scootjes jong. Ja, scootjes, ja. Zullen we het er even over, hè? We scootje vrouw, hoe moet dat zijn? Mast boven in een mast heen? Ja, nee. Maar ik vind gewoon even heel kwaad. Ze is het helemaal hout. Nee. Dat zit Jitske Visser. Jitske Visser zit aan het helm. En ook griezelig, daar was net je ding in. Nee? Dan net mis. Ja. Nee, maar ik vind het zo leuk. Ik ga natuurlijk in 2016 met mijn Brechtje Vlechtje ben ik daar maar begonnen. Hè? En toen ben ik in Scootjes Zielen Doek, de SKS. Heb ik allerlei interviews die en ben kijken, Arjen ik wel eens even op een korrelnaam dat het autootje van Omroep Friesland is die. En dan zei ik van, hij je mijn auto hier deel zet. Ja. Maar zo. Nou, en zij is dat een beetje trouw doen. 2000 Klaas jongens, maar toen had ik mezelf weer omlutsen. Toen ben ik hier nog net klaar voor. Nee. Nou, en vorig jaar IFKS, al je interviews en ja, prachtige woord. Ja. En ik wil altijd heel graag gewoon mij zien in de wedstrijd. Gewoon, dat liep me echt geweldig. Nou, en toen skille Jitske me op. Was toen wel een vlagje voor u. Ja. Maar toen bij de eerste meeting, toen zei ze, doe je eerst gewoon mij. Doe je eerst in de roef. En toen neemt de grootskoot aan. En toen moest dat maar dan bewaken. En wat die laatste zin? Even de grootskoot? Ja, wat is dat? Doe haast toch gek een oud nee, maar even uitleggen. Net iedereen die dit volgt. Ja, nou, en dan maak ik het ook wel even goed uitlezen. Hè? Ja, nee, graag. Daar haast het grut ziel. Ja. En daar zit dus een grootskoot aan. En daarmee kist hem dus, omlutsen. Okay. En dan, als het dan inhalen wordt, zeg maar, ja, dat is een heel lang touw. Dus die maakt de roef in. Ja, dat mijn geen knopen in komen natuurlijk. Klaas Jons, maar die zei ooit, mij Famke, dat kist toen net dwam. Want als het misgeet, dan hingen ze op een kap in de roef. Ja, dat maken we net aan. Nou, ik hoop je dat net gebeurt. Ja. Maar dat was wel een beetje angstig. Ik had er wel van dreamd. Ik hem helemaal, dat kist toch net. Nou ja, ik zie hem Shanley, de bliksem, dat ik er wel in. Goed zo. We praten straks verder over het scootje avontuur van Regina. Schrik net, er komen aan 3 heer nog achter de bar bij die te zitten van Frieske Pjel. Het muziekcafé, ze hadden weer een prachtig festival over een tijdje. Crossed Guitars. En daar zullen we straks op praten. Maar goed, die man komt aan. Ik ga eerst naar de band die al klaar staat. De Hangouts. Einde. Welkom. Dank je. Maar ook, want ik heb precies al een Joske thuis trouwens. Ja. Waar stond bij? Cool Cat. Even horen wie. Cool Cat. Zeg maar. Hey, stel in de band voor. Gillian de Wit, Rolf Ruineman, Hendrik Eilings en Martijn Smilde. En intussen ik alweer een theedwaarde bij de Hangouts, hè? Ja, zeker weten. De tijd, ik weet niet eens meer hoe lang. Nee, dat we nou lang zat, denk ik. Ja, dan kop hem te zien. Nou, still going strong, want ik zeg je hem laatst nog in de presentatie echt de beukering hoor. Ja, lekker. Ja, heerlijk. Ook met de J-Dog samen en ja, was lekker optreden. Ja. Want dat is de aanleiding om je hem uit te noemen. Je hebt een soort package deal. Je hem treden nog met de J-Dogs regelmatig met je beiden op? Ja, klopt. Aankomende zondag spelen we in Salenschaaf. Het is een soort battle, hè? Ja, nou, battle, ja. Nou, Stones? Meer nog meer, ja. Pas mooi bij elkaar. En juist die 2 soorten muziek, dat is prachtig om... zij zit meer in de CCR-hoek, ja, hè? Klopt. Zij doen de CCR-zetten bij de Stones. Ja. Dus, doe je hem daar op het podium met wat mij soort dat een botsen lid of net? Nee, helemaal niet. Nee. Oh, dat lijkt me wel leuk. Een beetje... Ja, nee, we kunnen heel goed met elkaar opschieten. Ja, nee, maar op het podium. Maar gewoon, geen bottle. Misschien kijk ik nog een ruzie. Nee, ik denk muzikaal. Misschien doe je nog wat, maar gewoon lekker spelen. Dus. Ja, nou, meteen doen we wel samen nog We Are The World of zoiets. No, net wel hopen. Nee. Hey, hou maar op. Welke game doen we? We doen nou Jumpin' Jack Flash. Ja. En It's All Over Now, Route 66. Ik zeg jongens, de studio is totally yours.
Mooi dat we er weer binnen. Bleed mij, de Hangouts, live in Noorderwien! Even gitaar wisselen snel. Volgende nummer is een nummer van Bobby Womack. En het heet It's All Over Now. Well, baby used to stay out one night long, made me cry, she done me wrong, cut my eyes a little blind. Well, that's no lie. Tell it's funny, it's your time to cry. 'Cause I used to love her, but it's all over now. Because I used to love her, but it's all over now.
because I used to love her, but it's all over now. It's all over now. Thank you. Well, if you ever plan to run it away, well, just take my way. Well, that's the highway. Well, that's the way. Well, get your kicks while Route 66. Well, if one for Chicago down to LA, and more than 2,000 miles out of the way. Well, get your kicks while Route 66. Well, down in St. way down on Missouri, Oklahoma City with love so pretty, you see. Where my ruler, they're up in New Mexico. Flights of Arizona, don't forget Pomona. Victoria, Boston, and San Bernardino with wine. For Chicago, down to LA. Well, more than 2,000 miles out of the way. Well, get your kicks on Route 66. All right, play it out. Yeah. Well, down in St. Louis, down in Missouri, Oklahoma City with love so pretty, you say. Where my love, they're up in New Mexico. Flags of Arizona, don't forget Pomona. Picture in Boston and Sam, I already know it's you. Ever plan, money the way. Well, just take my way, that's the highway, that's the way. Well, get your kicks on Route 66. Well, get your kicks on Route 66. Well, get your kicks on Route 66. Well, thank you. Wauw, bloed en te gekke band. Ik hou zo vaker de gast gewoon naar live. Stiert het altijd lekker te beuken, de hangouts. Even je avontuur is met de J-Dogs. Wanneer ben je hem te zien? Is het uit de Holle? Weet je van hem uit de Holle? Komende zondag in ieder geval en volgende week vrijdag in Droogrijp. Ja. Komende snijdak in Droogrijp? Nee, komende snijdak. Dan zitten we Salenschaaf in Leeuwarden. Oké, Salenschaaf, dames en heren. City Theater wie het vroeger, maar het is dan over Salenschaaf. Over Salenschaaf, ja. Gewoon weer bij het oude. Dat is helemaal goed. Maar hoe laat begint het? Vanaf 3 uur. Vanaf 3 uur. Ja. Net stenen maar erheen. Zo is het. Ja. Nog plannen verder voor dit hier? Vanavond de Makken spelen. En morgen even lekker niks. En dan zondag weer. Lekker man. Ja, dat vinden ze thuis ook lekker. Het zweet op elkaar, jongen. Hey. Dames en heren, hangen! Straks ook naar de Jake Dogs, de orenhelden dus, zeg maar van het stel. Maar goed, als ik nog meer optredens, maar we sjoggen ze nou nog een keer waarom muzikaal op de week ervoor. En vrienden week hier weer een bijzonder optreden, het Oskies optreden van G. Reinders. Dat weet ik gerne met de bezuin uit Summeren bij. Geweldig optreden weer dat. En dat geven we nou nog een keer waarom Helen. In je noemer draaien. En als je er beelden bij hebt, sjog je de vlog van Regina eigenlijk nog even. Dus dit is G. Reinders en de bazuin. Kom ik elke dag voorbij. 10.000 mensen met haar eigen geluk en kloterie. Van deze dag hebben die allemaal gehad verwacht. Maar nooit dat wat de ene gek het bedacht.
10.000 mensen zijn allemaal op weg. En al die ambulances staan nu nog leeg. Neem eens wet, wem van die 10.000 werd geraakt. Neem eens wet dat de ene gek vandaag goed is op vraag. Want er is maar één gek vernodig. Ene gek is genoeg. De telefoon gaat in de rugzak. En de trein vliegt door de lucht. Ene gek is genoeg. Een kleuterschool, een festival. Niks kreeg ze ooit meer beveiligd. Tegen de ene gek die meent dat zijn doel alles heiligt. Een discotheek, een supermarkt, een Zoterdijkse winkelstraat. Overal is het slagveld van de ene gekke soldaat. Want er is maar één gek vernodig. Eén gek is genoeg. Ene vinger op een knopje en die bus vliegt door de lucht. Eén gek is genoeg. Shalom tegen Bismillah tegen Amen. Door dat soort bange gekte lopen het altijd uit de hand. Dat is een kwestie. Prachtige muziek. Vliende Wieke in de Grudde televisiestudio. Daar ben ik hartstikke grutsk op dat G. Reinders en de bazuin uit Summeren. Die Johannes de Nij speelde in Frentje trouwens in de Koornbeurs. Toch deze studio nog één keer onderaan, want hij had het waren mijn Oscars-tournee eigenlijk met de grote orkesten. Dus dat weer wel bijzonder. Ik kom even waarom te Hellium. We gaan weer om naar het heden. Daar zit een dame, die komt uit Amerika. Wij is Orit. Klaske verder, daar hoe de achternaam? Simone. Simone, hè? Ja, een beetje een moeilijke naam, maar het is een Canadese-Israëlische. Oh, Canada. Ik ben Amerikaan. Maak het, nee, Julio. En doe hast kijk het boet post op Helle? Ja. Ik rijd even van de trein, helemaal mijn vriend van haar, met Jelte. Ja. En zie je ze al weekend reizen in de terug Duitsland. On tour. On tour. En je is nou jong. Beurs in Dream Project Studios. Je houdt zijn optreden in live sessies. Morgen is ze in Nijmegen, Jelte en dan Snijn. Waar is het zondag? Oh, cliffhanger. Dat vertellen we straks. Ja, we horen spanning erin. En doe mailers me van de week. Ik zei, neem Orit mij. We zien hoe ver we komen. Zij is hier gewoon op 4 uur. Hebben we nou bepaald. Dus maar ze hier eerst in je noemen aan. En misschien meer straks nog verder. Je lekker achter de bar zitten. Want daarnaast zit nog Jan Martin. Die kan alles vertellen. Hoe Cross Guitars en het geweldige festival in Frieskepel. Maar daar komen we straks over te spreken. Orit, welcome to the show again. Thank you. It's nice to be back. You have a small tour in Europe? Yeah, it's 3 months. Okay. Yeah. We talk about it later. Let's play a song. All right. Which gonna be it? This is a song coming on the next album, and it's called Delicate Times. Live in Noordwien.
These are delicate times. They can see all our thoughts, and that's just what they're after, to snuff out the laughter. Well, isn't it good that it's out in the open, gaping and broken for all to see? These are dangerous days, the clock's ticking faster, and knowledge is burning, too fast for learning. Well, isn't it good that we quicken the pace, keep up with the race to know we're alive? Far from me to say I'm anyone. It's all so vague and it's all so here and gone. But maybe if you lend a hand, I'll give you mine. I'll give you mine. These are dangerous times. I don't know what to do. If to sit around waiting or try participating, well, isn't it good just to go with the flow? Use what you know and hope for the best. And far from me to say I'm anyone. It's all so vague and it's all so here and gone. But maybe if you lend a hand, I'll give you mine. I'll give you mine. There are sumptuous moments, I don't know if they're real. They're as transient as memories and fleeting as dreams. Well, isn't it good that it's so hard to clasp when it's out of our grasp? That's when it's free. Het komt op haar nieuwe album. En in de riff van de Mickey ze nog noemen spelen leuk dat ze er is. Ort Simone, we praten straks ik nog even met haar. Straks van Canadezen naar Ljouters, van Beeldkers aan ze naar een Amerikaanse band die aan seizoen het ombouwen zullen en soundchecken. Kunnen wij mooi eerst even naar het. Nice. Een occasion vinden zonder gezeur, voor of achteraf. Dat is via bovag.nl. De betrouwbare occasion site van Bovag. Via bovag.nl. Zeker weten. Pomp 6, alsjeblieft. Doet u al mee met SO Extra's? Is dat wat? Is dat wat? A cappella naar de kassa, alsjeblieft. Hallo, hoe heet jij? Mark. Mark. SO Extra's was nog nooit zo goed. Ben meer vrijheid, jij kiest wat je doet. Spaarpunten hier, spaarpunten daar. Waar je ook denkt. En geef ze uit aan wat een glimlach brengt. Zoals korting op die badjas van je vrouw. Die je eigenlijk veel mooier vindt staan bij jou. Nou, zo is het wel genoeg, hè, jongens. Spaar nu punten bij alle Esso-stations en bepaal zelf waaraan je ze uitgeeft. Het nieuwe Esso Extra's is ons grootste, beste spaarprogramma ever ooit. Maar om er nou een hele show van te maken, voorwaarden op essoextras.nl. Pijnlijke gewrichten? Atrosan-tabletten van Avogel is een geneesmiddel dat helpt bij milde gewrichtspijn, zodat u soepel kunt blijven bewegen. De tabletten zijn op basis van Harpagofitum. In Duitsland en Zwitserland wordt dit ingrediënt al veel gebruikt om gewrichtspijn te verminderen. Gewrichtspijn? Atrosan-tabletten van Avogel helpt. Traditioneel kruidengeneesmiddel. Lees voor het kopen de aanwijzing op de verpakking.
Het is weer Brugmania bij Brugman met 25% korting op alles. Ook op de allernieuwste modellen. Zoals die greeploze keuken met stoomoven en die designbadkamer met regendouche. Dus ook toe aan een Brugman? Kom voor zondag naar de winkel voor 25% korting. Plus een cadeau naar keuze. Je hebt nog 2 dagen. Gezond met Kruidvat. Ondersteuning gewenst voor je zenuwstelsel en het behoud van soepele spieren dankzij magnesium? Wij helpen je met Lucovitaal Magnesium 400 milligram L-tryptofaan capsules. Nu alle Lucovitaal 1 plus 1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Je Volkswagen houdt je het liefst 100% Volkswagen, zonder dat je daar te veel voor betaalt. Daarom is er Economy Service. Voordelig onderhoud voor elke Volkswagen die al een tijdje meegaat. Met standaard 2 jaar garantie en gratis pechhulp in heel Europa. 100% Volkswagen en dat voor een voordelig tarief. Zo blijft je Volkswagen helemaal Volkswagen. Wat wil je nog meer? Kijk op volkswagen.nl. Voor een nieuwe Volkswagen ga je vanzelfs naar Autoland van der Brug in Drachten, Snits en het Jervingen. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Azes, gaan we verder met het vervolg van Noorderwien Live op deze vredemiddag. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Dieter Seijers. Keertser Daniel Iziger is terug de strafcommissie van het Keertsboen KNKB schorst voor 3 wedstrijden. Iziger krijgt die straf omdat er een wedstrijd in Weidum keert staat voor de afdeling Huzum. Wilste nevens de KNKB als inwoner van de Ljouwerterwijk Zuiderborn uitkomen maten hier voor de afdeling Gautum. Er speelt ook nog een kwestie met Keertster Manon Scheepstra. Zij had ook voor Huzum keertst. De KNKB had Scheepstra vregen naar haar wemplak en daar kwam nevens het boen net een bevredigend antwoord op. Hoe die kwestie komt na je week en alle gedachten meer duidelijkheid. Autocoureur Nick de Vries van Twelge had de Formule 2-race van Monaco won. De Vries startte van pole position en ging de hele wedstrijd on kop. Hij hier een flinke vastsprong opbouwt, doet de race stil aan wat, omdat een stuk van de baan blokkeert weer na een misleide inhaalactie van Mick Schumacher. Nadat de wedstrijd weer verder ging, wie de Vries opnieuw goed voort. 4 rondjes voor de finish gingen de pitstop in, maar dat kon er haar, want daarna leidde nog heel de eerste. En die koppositie had er net meer aanstaan. De winst van de Partij van de Arbeid bij de Europese verkiezingsjuster wie een verrassing voor voorzitter Hans Konst van de PvdA in Friesland. Nevens de exit polls krijgt de PvdA 4 van de 26 Nederlandse zitten in het Europees Parlement. Voorzitter Konst van de PvdA Friesland is blij met het succes, maar dat betekent net dat de zwargen van de partij oren binnen zaten. Ik denk dat de PvdA nog lang net waarom is. We mogen gewoon heel blij zijn dat we het nou bij de Europese verkiezingen zo goed bij doggen. We zijn hier in Haas en daar hebben ik bij de laatste raadsverkiezingen een heel goed idee. Maar je moet wel eerlijk zijn, over het algemeen zitten wij nog heel tijd in hoeken met, althans bij verkiezingen, net de meeste stemmen terug te komen. Sportclub Heerenveen had een nieuwe voorzitter van het stiftingsbestuur. Het is de 56-jarige Verde Pronk. Pronk had bestuurservaring in de financiële en Dwarsemevraad. In het verleden weer onder oren algemeen directeur bij Sportstad Heerenveen. En op dit stuit is hij mei-eigenaar van The Green World Company. Dan het waar. De zinnen er volle bij. Er zit een matige west-noordwestenwind en het is een graad 8. Morgen hebben we geregeld zinnen. Het wordt een graad 15. Snijden een beroenelof, maar dan kunnen zinnen er toch ook wel weer even bij komen. En snijden wordt het 18 graden. Mij en oor ben wij grutskopjes grijdenvogels. Bisto boer als leenwerker? Denk dan mij het meer om de nesten. Meer rom om nesten hinnen en meer van binnen naar boeten. Zo hadden piekjes kans om harm te verskoeljen. Een nijswarger van de vogelwacht kan die helpen. Zoek op grutskopjesgrijdevogels.nl voor meer informatie. Snijn in Bureau de Vries. We gaan weer op de fiets. Op een fiets troch het Heidenskip. Tot zo op de Usterlaardiek bij de Driesprong. Mooi op een audio-app. Stappen weer op. Onderwijs, mooie verhaal. Ik deed er wel wat grappig over, want ik zei altijd... Ik woon in de hel en ik hoop in de hemel te komen. Snijn al voeren in Bureau de Vries. Dat is Kruidvat op zijn allermooist. Alleen deze vrijdag en zaterdag in alle Kruidvatwinkels. Alle, ja echt alle Essence en Catrice Make-up derde artikel gratis. Dus 1, 2, 3 naar... Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Bij BCC denken we graag met je mee.
Deze vakantie zijn jouw kinderen urenlang zoet met onze tablets, laptops en e-books. Shop op bcc.nl of kom langs in de winkel. BCC, altijd een oplossing in huis. Omroep Friesland, Noorderwierlijn, bij Willem de Vries. En wij gaan lekker terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. En dan hebben we gekregen al een lekkere soundcheck. Je hebt van Jeffrey Halford en The Healers. Ik ben aan het toeren van mijn nieuwe album. Ach, we schakelen zeg maar, van Leouters, Bildkers, nee, Canadezen en in dit geval Amerikaan en nee, Frieske Pian. Ja, Martin, hoi. Goeiedag. Krijg binnenkamer. Ja. Hoe is het? Zeer acceptabel. Zeer acceptabel. Ja, ja. Het koel minder, zeggen we dan. Ja, het koel minder, inderdaad. Ja, we kennen die Frieske Pian, Mark Kelly's en in het verlengde daarvan de Cross Guitars Festival. Hè? Ja, klopt. Ja. Na je week is het wel los. Ja. Dat we een prima programma flanst. Ja. En het leek het al eens een beetje uitverkocht eruit. Bijzonder, hè? Ja, ik denk via de hier eigenlijk hoor, dat we stier uitverkocht eruit. Ja, en het is een bijzondere editie, hè? Dit is de 15e keer. Ja, we hadden een discussie gewoon. 2004 weer de eerste. Dus Arjen, een van de compagnons, die zei het is 14 hier. Nou, dan ga ik een rietje van maken tot en met 15 en ik kom overal eerder al achter. Ja. Ik zei, we maken er gewoon 15e keer van en anders vallen die helemaal weg. Ja, ik heb het het feest vieren. Ja, dan geen probleem mee. Ja. Nou, de heim wordt bijzonders omheen georganiseerd, maar dat gaan we straks nog goed te prikken, want dan komt zit je nog wel in. Kon je tot 4 uur versie, hè? Ja, prima. Ben je oorman trouwens? Ben je onderwijs? Happy had terras hier en zei dat er het smal druk gaat. En Albert die zit in de zadel. Ja, die zit in het leer, dus nou jongen, dat maakt het verhaal straks aan. Want het is West 4 en je met het is een zeer sympathiek en ontzettend leuk festival. Maar in dit geval is ook een bijzonder muzikaal eerbetoon onder het festival, want dat hebben we er voor maken eigenlijk, hè? Ja, nou, dat is een single uitgebracht. Ja. Nou, die leren we aan jaren. Ja, dan praat ik over. Maar goed. Maar ik heb bij die hoendel. Ja. Ik denk dat steeds ik wat te gek vind. Misschien ik nog wel eens wat voor Cross Guitars. Ik had door Jeffrey Halford en Healers. Hij is hier als een keer. Welcome to the show again. Thanks for having me, Willem. How is it with you? Very good. Yeah? Running around Holland and Germany, having a nice tour with a new record out called West Toward South. What's the story of the record? The story of the record. Working long on it? Yes. It was produced by my boy back here, Adam Rossi. Okay. But what was great about this record is the story of two brothers set in the turn of the century, heading towards the West to make their riches, and kind of set in the Old West. And that's a genre I thoroughly enjoy. And the album's been getting great reviews, which always helps. And I encourage you all to take a listen. We're going to play something live of it. You play now in Europe. You play a lot. Is it all year playing in America too for you guys? Oh, yeah. Always on the road? Well, we mostly cover North America. Okay. So I'll go down to Texas. I'm playing in Boston though, so I run around. Yeah. You know, you go where you're gonna make a little money, where they love you. That's your job. That's your life. That is my life. Is it a long tour here in Europe? We're here till June 9th, and we're in town, as you know, right? I'm hoping maybe some people come out to the show in Walden. That's the correct pronunciation? I will pronounce it well. You will. Thank you very much. Happy to have you on the show again. I'm going to tell the people where they can go to see you live. But today we are live here in the studio. Yes. I'm very happy about that. It was a quick sound check, but it sounded great. So that's what we're all about. We're all about quick. And good music. Right on. Thank you. What's the song you're going to play? This one's called Dead Man's Hand. Okay. Live, you know what I mean? Jeffrey Halford. To the bottle like a woman to a man, drawn to the table inside a winning hand. Pro handle sash, it only takes one shot. Put your money on the table and show me what you got now. Well, it's a coward's move to come up from behind. Yeah, progress was bound to leave me behind. I
questioned my character, both sides felt good. I felt the burn of the leather when I dropped down to the wood, holding a dead man's hand. A dead man, holding a dead man's hand. Dead man, holding a dead man's hand. Whoa. Well, and the man I become, not who I wanted to be. Oh, well, I guess I'm stuck here with myself. I guess I'll make my own way to hell. Ambrose and Cyrus left long ago. Oh, left it down in a town called Slow. All come down in a lawless land and wound up holding a dead man's hand. A dead man holding a dead man's hand. Dead man. Thank you out there. I appreciate that. Go to another one. Here we go, here we go, here we go. This one is another song off the record. It's called Deeper Than Hell. Pierce the water, I can feel it on my skin. Well, you thought you had me, man, I took that long jump in. You can try to find me, I'm just an empty shell. I'm 1,000 miles deeper than hell. Well, you can have my woman, she said she'd kill me first. And if that day comes, I'll let her drive the herd.
Raise my rifle in the sky, ring this rusty bell. I'm 1,000 miles deeper than hell. Sky's on fire, gonna ring this rusty bell. Yeah, I've got a premonition that this might not end well. I'm knee deep in the water, you can't track my trail. I'm 1,000 miles. I'm 1,000 miles deeper than hell. Smoke fills the sunrise. She's face down by the still. I got a premonition this might not end well. You can try to find me, I'm just an empty shell. I'm 1,000 miles. I'm 1,000 miles deeper than hell. Well, yes, I pine for whiskey in a sweet Black Hills hole. You can see myself all dressed up as I walk through the door. You can hear that piano playing. Mister, play one more. Mister, play one more. I'm 1,000 miles deeper than hell. Wow. Thank you so much. Het is je het tiende album te missen bij deze man die in Nijs besteedt, West Towards South. It was your 10th album, isn't it? 10th album, yeah. How did it all start? 10th time's a charm, you know? And 10 times a struggle or not? How did it all start? There's a guy in Mill Valley. He started a record label out of a small boat, Floating Records. So I've always written songs kind of in the Old West, and he was like, man, do a story about this. So he encouraged me to write an album all about, you know. Which genre did you like the most in the beginning? Was it blues, Americana, or country? Well, you know what I call my music now? Because Americana is such a broad, it's almost like too much. Yeah. So what we are is we're rock and roll country soul. Rock and roll country soul. I mean, I started rock and roll. That's it. Sounds like a poem. Well, that's what I do, hopefully. Yeah, I like it very much, guys. Always with the three of you? Yeah, this is my. These are my brothers in arms here, and we've got a really good sound. Come see the whole show. This is a crazy cool atmosphere at the television station, and but when we have a show, it's relaxed. We do ballads, we do everything. But these guys are great. This is Bill Macbeth and Adam Rossi over here. And Adam produced the record. It's great
you know, you talk to other musicians, it's very hard to find a good band. You know, I've been going through bands for years, and I think I found some guys that put up with me. Great, man. Thank you very much. You play... Ja, applaus, dames en heren, voor Jeffrey en Maarten Helvertus. Komende teasers, zet ik hem er even bij, 28 maart. I'm pronouncing it in Frisian. Zij treden dan op in de Volk in de Woorden. In Stanja staat in Oenesjerk. Dus Volk in de Woorden, komende teaser. Ik herhaal het straks nog wel even. Dan staan ze met z'n trein te spelen. Het is zeer rond iemand. Het is geweldig live. Thank you. Thank you very much. See you next time, guys. Goed, ze moesten even heel snel soundchecken, maar dan gaan we rap. Goed, 28 maart. Stanja staat in Oenesjerk. En de man die het nou opstaan gaat, daar kreeg ik een mailtje via van. Hij binnenkort op feest. Hij zei, Rino, een woordmandje. Ja, dat ben ik. Dat bent u? Ja, dat ben ik. Hoe is het nou? Best. Mooi. Ja. Eerst een feestje, want dan had ik nog een single uit, dus dat al je drukte, joh. Ja, al je drukte. Waar komst u bij trouwens? Ik kom van oorsprong van Griep. Maar? Ik woon nog in Drachten. Je woont nog in Drachten. En daar had ik het woordmandje. Ja, en altijd met muziek bezig? Ik had op mijn zoon, tenminste hier op de zang. Ja. Toen had ik hier en niks van die. En toen was ik 50, toen ben ik weer begonnen. Als hobby. Ja, mooi toch? Een hobby is mooi, maar dan net een leven met. Nee, want dan wordt het druk te grut en dan word je frustreerd. Dan word je, dat waar je net. Maar de kroeg erin goed? Redelijk goed. Redelijk goed. Ja. Met moeilijke tijden, of valt het je stakjes merken dat de economie weer wat beter wordt? Of? Ja, dat is wel een beetje merken. Mensen krijgen weer wat werk. Trouw de weekend is net heel druk mee in de weekend en dan hebben we net klaar. Het woordmandje, ja, in Drachten. Daarom, het is de simpeling gewoon. Maar dat was binnenkort feestje, toch? Ja, ja, mooi. Al is Pietje Thomas, die had zo'n programma voor de televisie aan. Ja? Nee, ik weet dat ik krijg wat. En Bertha Sipma, dus ik krijg een zoon van mij. En René Becker. Ja. Die hebben mooi aan. En dan moet ze wel om 10 uur komen. Want Lise Pietje vanwege de leeftijd maar net laat jongen. Oké. Maar het werd een mooi feestje dus? Ja, dat geef me vanuit. Ja. Nou, en toen kwam ik naar mij, die krijg ik nog even. Het album maken mij trovennoemers. En daar binnen een stuk wat van dingen. En dan zeggen ze alle die weer vrouwen. René jongen, dat Friese noemen. Ja. Potverdomme, hebben we de trein in de regen. Nou, ik denk, dan mag ik eens jongen van. Nou, pak ik even, kom even mee. Rino is de, even zien, pak ik even de zangmicrofoon. Zo werd het hier in deze show. Dat mag al je kennen. Nou, dan had ik nog een woord, man. Dan redt het ermee. Rino, is dat van Rintje of zo? Of, Nee, ik was vroeger in Nieuw-Zeeland. Ja. En dan werd ik bij een broer of fruitplukker. En die hield me op van een talentenjaar daar. Ja. En die koe naar de Rino's groeien, dus ik de Rino. En zij is de Rino aan. En toen kwam ik hier in Drachten te waaien. Ja. Nou, als ik in Rino's in Drachten die bij de gemeente werd, die jongens, een collega, er niks mis mee. Dacht ja, maar Hans is wat rond, man. Ja. Nou, hier ga ik je simmer om. Rino, prachtig man. Hoe heet het nummer? Ik heet het live. Live! In orde, wie dames en heren, het woordmandje! Oh, die flauwekul van mij. Maar ik, met al die tinken, oh, die vrijerij mij die. Die mooie eigen, die in mij smelten, zetten mij in vuur en vlam. Elke keer dat toch mijn onkomst, ik mezelf net in bedwang. Hier die leef, die hele lichaam. Elke centimeter lang, elke keer als we dienen, wie was mijn de vlam. Levenskot, wie is mijn famke en ik krijg een wild beest. Levenskot, als du bij mij viest, wie altijd een machtig feest. Hier die leef, hier die leef. Ik kon het zonder die. Bij mijn jouw lietse wetjes, maar onze van belang. Ik leef die hele leven lang. Als de keer als ik je ritme zeg, kriebelen dat bij mij. Vooral als je voorbij komt in die mooiste lingerie. Soms pakt het zo met mijn hand,
of we fietsen naast elkaar. Ik zeg alleen nog daar maar. Dan zeg ik net naar een oor. Kiet je leef. Kiet je leef. Kiet je leef. Ik kon het zonder die. Bij mijn fjouwer liet ze wetjes. Maar oze van belang. Ik kiet je leef. Die hele leven lang. Ik viel het bij het tutjen als de fluister des chimney. Ik herg 100.000 sterren en leefde vannacht bij die. Die kroepke en die kniepke maken me altijd zo lied. O levensgod, wat hier wie een machtig mooie tijd. Kitty leef. Kitty leef. Kitty leef. Ik kon het zonder die. Bij mijn fjouwer liet ze wetjes. Maar o zo van belang. Ik kitty leef. Mijn hele leven lang. Ik denk dat ik grauw word, is hard werden met die. Alweer dit maar alleenig voor de vrijerij. Kitty leef, ik kon het zonder die. Bij mijn fjouwer liet ze wetjes. Maar onze van belang, ik hier leef, mijn hele leven lang. Hier leef, mijn hele leven lang. Ik hier leef, bij mijn hele lichaam lang. Het woordmaatje, het kwam uit de tien. Dank u wel. Dank je wel. Nog een keer het feestje. Morten Janne dus. Ja, mooi hoor. Hoe laat begint het? Zie je hoe ja, nu ook hoe de zaal hier. Ja. Maar zie je hoe ze jongt het jonkje al. Oké, en hoe laat jongt toe dit nummer? Dat is heel veel letter. Oké, mooi. Album is uit in ieder geval. Rino, het woordmaatje in Drachten. Het laatste nummer van dit uur. Straks geven we terug met de Jake Dogs Marrow. En weer nog Hanna, dikke Hanna. Hoe dat zit? Jij maas. Graag gedaan, Alex. Voor elk die wat te sissen had, voor elk die wat zezen vol. Ik zal altijd zijn vrijheid van meningsuiting verdedigen. In discussies. Leuk trouwens met dat Fries. Erg leuk. Een powercollege. Waarom zouden we het niet een keer anders doen? Of my muziek. Yes, I know when Jesus saved me. In de wekelijkse talkshow Iepen Up Live komt alles voorbij. Iersam patroon is de conjunctuur van contra-conservatisme en pro-conservatisme. Kom los, praat mij of hark je mij. Uiteindelijk is het net als die leuke jas. Alle waasdies van 8 uur al in Muziekcentrum Neushoorn in Ljouwert. Het is een kwestie van past die bij je of niet. Of zeg mij op Facebook, YouTube of omroepfriesland.nl. Holtrop slaapcomfort on een midstrieten op een jouwer. Een protte bekende merken, mij als uitschitter de Sleep & Dream collectie. Yo Sleep, u's berop. Steen fit op, mijn bed van Holtrop. Van Tilburg past lange armen en korte benen. Een maatje meer of minder? Van Tilburg past jouw lijf. Van Tilburg past iedereen. Vermaak je in de grootste modewinkel van Nederland of op vantilburgonline.nl. Snijn in Bureau de Vries. Ik vind wel dat ik een goed leven heb gehad. Verliezen Wieke verstoor kunstenaar Saltin Peter. Mooie vrouwen gehad, mooie reizen gemaakt. Redelijk succes geweest met mijn werk. In Bureau de Vries jocht er zelfs weer om op zijn libben en zijn kunst. Ik ben er toch zeer content mee. Echt waar hoor. Snijn al voeren in Bureau de Vries. Het zijn de nationale fietsinruildagen bij Stella. Jouw oude fiets is nu extra veel geld waard. Ontvang minimaal €600 inruilpremie op een nieuwe e-bike.
Bezoek een van onze e-bike testcenters of kijk op stella.nl. Je krijgt meer voor elkaar met een NVM-makelaar. Want een NVM-makelaar heeft meer overzicht van de huizenmarkt, meer expertise in huis om risico's te herkennen, zoals verborgen gebreken, meer kwaliteit, omdat hij het NVM-keurmerk draagt, en kan jou dus ook meer zekerheid bieden. Vandaar de gevleugelde uitspraak, je krijgt meer voor elkaar met een NVM-makelaar. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Dit is Lieselot Thomassen met het NOS-journaal. In Nederland is een bende actief die het heeft voorzien op GPS-systemen in landbouwvoertuigen. Sinds begin vorige maand was het op 8 plaatsen raak in Zeeland en inmiddels zijn er ook meldingen gekomen uit Groningen, Brabant en Gelderland. In Sluis was gisteravond een bijeenkomst voor Zeeuwse boeren. De politie vertelde daar dat de zaak nu landelijk wordt opgepakt. Voor de gedupeerde boeren loopt de schade in de tienduizenden euro's. In Utrecht hebben ongeveer 1500 jongeren meegelopen in een klimaatmars. Voorafgaand aan de mars tekenden 226 leraren een petitie waarin zij verklaren dat ze achter de scholieren staan. De Utrechtse studenten zijn onderdeel van een wereldwijde klimaatstaking. Volgens de BBC doen 110 landen mee aan de actie. In de criminaliteitscijfers over asielzoekers zit geen verdenking in verband met moord. Het enige misdrijf met dodelijke afloop werd gepleegd uit zelfverdediging, blijkt uit onderzoek van het AD dat door de politie is bevestigd aan de NOS. Staatssecretaris Harbers stapte dinsdag op omdat hij in een rapport misdrijven gepleegd door asielzoekers zou hebben weggemoffeld. Daarbij ging het om verdenkingen wegens moord, doodslag en zedenzaken. Nu blijkt dat het in 1 geval ging om doodslag. De rechter oordeelde in die zaak dat de man had gehandeld uit zelfverdediging toen hij werd mishandeld. Het gemeentehuis van Gilze en Rijen wordt sinds vorige week bewaakt. Aanleiding is een dreigbrief. Over de precieze inhoud of de afzender wil de gemeente niet zeggen. Als het gemeentehuis open is er nu een bewaker aanwezig in de publieksruimte. Gisteravond kwam bij de politie een melding binnen van een verdachte situatie bij het gemeentehuis. Die ging over een man in een bushokje ertegenover. De politie heeft hem aangesproken waarna hij wegging. Het gaat om een bekende van de politie. Het weer: in het zuidoosten een kleine kans op een bui. Verder vrij zonnig en het is 18 tot 23 graden. Morgen in de ochtend bewolking met in het noorden kans op een bui. In de loop van de dag breekt de zon vaker door. Dit was het NOS Journaal. Nog één uur het game met Noorderwien Live. Aan is met Jake Dogs, Marrows, kom al hier uit Friesland bij. En Hanna. En Hanna had een heel mooi vestje. Nee, ik verklap nog niks, maar Maas is maar even hier. Aan is dus Noorderwien Live, lijst hoeren. Wist je dat? Ook cilindersloten kunnen een certificaat hebben. Die heb je nodig om een sleutel of cilinder te laten maken. Extra veilig. Je hebt nu al zo'n cilinder voor €49,49. Multimate of Hubo helpt. Dus die leuke schilderjongens hebben mijn hele huis geschilderd en ze vertellen wat het kost. Ik zeg, zo weinig? Willen de heren dan nu iets heel erg lekkers bij de koffie? Met Glansgarant wordt uw huis 10 jaar lang geschilderd en onderhouden voor een vast laag bedrag per maand. Het Glansgarant onderhoudsabonnement. Kijk op glansgarant.nl. Wat overwaarde opnemen om financieel ruimer te zitten tijdens mijn pensioen. Hoe ik dat doe? Nou, ik vraag een overwaardehypotheek aan bij ABN AMRO. Hebben ze ontwikkeld met leden van Vereniging Eigen Huis. Dat klinkt prachtig en dat is het ook. De rente wordt wel opgeteld bij je hypotheekschuld. Die wordt hoger, maar zo heb je geen extra maandlasten. Kun je nu je huis aanpassen en er lekker lang blijven wonen. Van stenen naar saldo. Neem je overwaarde op zonder je huis te verkopen met de nieuwe overwaardehypotheek voor AOW'ers. Kijk op abnamro.nl/overwaardehypotheek. Let op. Geld lenen kost geld. Het geluk van Nederland, dat is de Achterhoek. Met tal van attracties en evenementen voor het hele gezin. Voor ieder wat wils. Want de Achterhoek is verrassend veelzijdig en lekker dichtbij. Kijk op Achterhoek.nl voor leuke tips en ideeën. Echt Achterhoek. Dat is Kruidvat op zijn allermooist. Alleen deze vrijdag en zaterdag in alle Kruidvatwinkels. Alle, ja echt alle Essence en Catrice Make-up derde artikel gratis. Dus 1, 2, 3 naar... Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Omroep Friesland. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast
maar zit maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwiel live, Noorderwiel live, Noorderwiel live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur alweer van Noorderwiel Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar geven we wijdwijdig nog vooruitblikken op het feest. Frieske Pjellen, Cross Guitars, Jan Marten. Straks mijn bijzonder moment ik nog, want de beide makkers ben je, maar er is een speciale single eigenlijk makker. Ja, net de eerste keer trouwens, want ik kan me nog een oorsingeltje herinneren. Ja, we hebben vaak een projectje gewoon. Ja. Is mijn vuilnisman. En, ja, Jiskeman. Jiskeman, hè? Ja. En later de omrennen heb nog eens. Echt nog? Ja. Nee, er zit al een protocol in altijd. Ja, toch? Nou ja, dan moet je ze nog weer even oppakken. Is dat ook een beetje de onderliggende idee van het hele festival? Gewoon eigenlijk, ja, je neemt het heel serieus, maar gewoon lekker gezellig loltrap. Ja, alles wel. Ja. En zo, daarom houden we de glitz. Ja. Dat dan hou je het onder controle. Nooit hoe wagen om een schaal heuger, grutter, massaler te gaan? Nooit. Never. Nee. Hey, we zitten op de geweldigste locatie van Friesland. Hè? Ja, je bent prachtig. Nee, die mij niet doen. Café Makelli's, Europees bekend. Wereldberoemd eigenlijk. Ik maak die al wat prikkelen. Ja, natuurlijk. Ja, even, we komen er straks nog wel over te spreken. Even een klein tipje van de sluier. Nou, omdat we 15 jaar bestonden. Ja. Ik zit er met Jos, ziet maar aan de pleet van Vreed. Aan de pleet van? Ja, we hadden de pleet van Vreed in Makelli. De onmachtig lekker riet. Joer ik wel. Ja. En ik geen dank, happy. Maar gratis. En Jos die hier kreeg een oud nummer, een oude demo van Eddie Mulder kregen. Ja. En had er daar wat mee doen woe. En begin kreeg we gewoon en eigenlijk voelde het kwartje heel rap kwartje. Maar dat idee weer heel gauw ontstaan. Ja. En 2 weken later stonden we op het podium Makelli op Mendion. En samen met Eddie, Jos, Geert Hiemstra van de mobiele studio, Zusterveen. En Dr. Temtem, Wopke van der Mol. En wie het nummer in Jonna hier we erop staan. Hartstikke mooi man. Goed, ik geef straks te praten. Even over het festival zelf. Wat helemaal hier? We hadden redelijk lollig programma. We beginnen met blazen, man van Oertrup. Black Bottle Riot, dat is voor de eerste keer. De toonje wordt een herhaling van vorig jaar, want dat weer een geweldig succes. British Fame, mijn Britse rocknummers. Met zit Jos Hartenveld ook in. En de Status Quotes. Nou, die jongen die rent altijd om Tiel. Ik zag maar altijd uitverkocht. Vreeds, dan hebben we de Tin Lizzy Project. Ja. Die heet de Mickey's hier. Ja, klopt. Samen met Railroad, die wij op zaterdag hebben. Ja. En jongens hebben we Predator, waar het festival ooit mee begonnen is. En dan hebben we midjes de Two Faces. Hebben we daar nog. Eddie en Jos. Eddie Jos. En die Jos die had ik een verste tent staan, denk ik. Nee. Ja, die kan peer. Van eigen kamerkoving of dat er. Oh, die kan het wel op, ja. Ik ken haast nog hoe ze in een pjellen opziet. Ja, precies. Ik krijg hartstikke kaai mij. Ik zeg, toen ben ik trouwens 14, hebben we midjes de Young Bunch. Raddevallen komt een ploeg van 12, 13 muzikanten. Heel lollig. Die kist hier, dus wel lollig. Bedankt voor de tip, man. Zaterdagmiddag de dames Vocal Roses. Die hebben we hier ooit een keer... Ooit ontvoerd in deze studio? Ja, toen wist in Jelloerke en Oerke wist mij met de vrouwen kleren. Dan hebben we de rest van de dag hebben ze mij gewoon. Ze zitten er nog. En ze zijn elke keer part of the show. Ja, mooi man. En jongens hebben de Railroad, die een nieuw album brengen ze uit. En de topper Dan Beert, de Satellites, George Satellite van I Love You Period. I love you. Die man die gaan weten, jongens. Die hebben voor hier een Hamburg en dat weer zo geweldig. Dus dan hebben we onze zinnen opzet en dat is wel lukt. Mooi lesje, man. Straks meest het in kwart nog even weer Helly en Live de single again van Jos, die came haast net. Ja, die. Ja. Goed, we komen erover te spreken. We praten eigenlijk nog even met Klaske, maar we gaan eerst even naar Jake Dogs.
Meneer Magili, hoi. Ja, goeie. Alles goed? Ja, best. Ja, goed, jongen. Nou, het verhaal al even niet, maar we beginnen het even in herhaling doen. Want ik hier jij op de mic de Hangouts hier te gast. En dat is net een letterlijke battle, maar wel leuk. 2 muziekbands. Zij in de Stones, hier met de CCR-hoek, hè? Ja, nou ja, dan heb je wat een mooi programmaatje voor vanavond. Ja. Alleen maar leuke reacties. Dus en wij vinden het zelf ook hartstikke mooi. Nou ja, en Creedence, dat hoor je hartstikke uit te lezen. Dat is gewoon fantastische muziek, toch? Ja, ja. Maar ja, nou de hamvraag. Creedence of Stones? Ja, wij zijn Creedence. Ja, hè? Ja. Fogerty. Ja, goed hè. Jong speel je? Hoe zit het? Voor het weekend? Nee? Ja, zonnig hè. In Salenskaaf. Ja, prachtige plak trouwens. Ja, daar gaan we voor. Ja. En daar maken we een mooi feestje van. Ja, mooi man, goed zo. Is dit Bluent een beetje met je beiden oploeken of Jim Sjoggen wel? Ja, nee, we zien wel. Solo doen we ook dingen natuurlijk. Ja. En hangouts ook. En dit zijn leuke dingen te gaan. Ja. Stel even de band voor ons, Dorst. Ja, Arjen Blanksma op de gitaar. Ja. Germ Dikland op drums. Mooie Queensryche t-shirt. Ja, Ilko Braaksma op de Wim Heijns bas. En Dirk Magili zit hier met een enorme grote gitaar. Ja, nee, dat is een mandoline, hè? Ja, joekel. Goed zo. Welke nummers gaan we aan? Long as I can see the light. En Put a spell on you. Ja. En nog even rossen met Fortunate Son. Ik ben er helemaal voor. Dames en heren, Jake Dogs live in Noorderwien. I got an old traveling bone, but it's real, won't leave me alone. Oh, I'm gone, Lord, I'll be coming home soon. Long as I see the light. Traveling bone, but this feeling won't leave me alone. But I'm gone, Lord, I'll be coming home soon. Long as I see the light. Yeah. Yeah, yeah,
a spell on you, because you're mine. You better stop the things that you do. I said, watch out, lying. Yeah, I ain't gonna take none of your fooling around. I ain't gonna take none of your put me down. I put a spell on you because you're mine. I put a spell on you because you're mine. You better stop the things that you do. I said, watch out, I ain't lying. I ain't gonna take none of you fooling around. I ain't gonna take none of you to put me down. I put a spell on you because you're mine. Dank u wel. Oude rocker van de band.
te kijken bent. Jake Dogs, Creedence Clearwater Revival. Komende snijden Migje. En dat is weer hellijk, Jos. Dit is Snijdermorgen, televisie. Ik is er dus van Migje nog in. Van een uur of 3 in Salen Schaaf. Echt old school. Lekkere muziek. Rolling Stones, Creedence. Product tournee dus bij de Hangouts. Maar ik nog wel zelf op een paar dus. Ja, zeker. Ja, lekker drukte. Dus lekker spelen. Klinkt lekker, man. Ja, nou, dankjewel. Kom maar eens weg, zou ik zeggen. Ja, doei. Rock'n'roll. We spelen hem daarna nog door replay ook, hè? Riepstermerken? Ja. En dan heb je nou wat dingen. Ja. Gewoon even zien. Gewoon even op het site zien. Facebook, sites en alles. Ja. Facebook, juist. Het belangrijkste in ieder geval, komende Snijdermiggen de Selen Schaaf bij de Hangouts. Dankjewel jongens. Top. Hartstikke mooi. Je naar Orrit nog even, maar ik zie nog niet eens dat het volkertje binnenkomt. Volgend jongen. Ah, goeie. Ja. Goh, wat zit ik je prins heerlijk op dit bankje. Nice bij steun toe verlaten, afknikken. Alles goed afknikken? Ja, best. Is iedereen in binnen? Alles. Dus ik eerst daar. Ja. Hanna, je er al? Hanna zit je daar. Ja, die zit daar al, die zal aan optreden. En wie zal nog optreden van Marrow krijgen in verband met de jouw? Dat klopt. Ik als een bus, Willem. Ja. En doe best aan het voort ook? Ik in naast voort. Ja. Ons wel weer waarom? Ja, hoor, weekend. Hoe is het bij Volkert? Ja, goed. Ja, van de middag vrij. En, Bleek je? Ja, ik zie het op een bank. Ik best een jongen. Ja, ik denk, wat mat ik? Ik denk, het is zonde om een hele middag op een bank te zetten. Ja. Nou, ik denk, wacht eens. Ja. Ik kan wel even naar Leeuwarden, even naar Noorderwien, even buurten. Ja. Ik zal haast naar Orrit. Hij wat leuke dingen die in de orde aan de dagen? Ja, juist. De AVOEK die heeft een hele nieuwe spulgame bedacht wat zet onderwijs. Om de stavering van het Fries even weer onder de aandacht te krijgen. En dus daar hebben ze wel werk van houden. En juist waar dat Twa-Street dat spultje, die game waar officieel lanceren. En dat dienen ze maar een echte spelshow bij de AVOEK. En dat mocht ik presenteren. En jongen, dat weer was zo vet. Ja, dus dat weer een hele leuke opdracht. En die onthoust dan ik wel. Dus, En die boerenkolom sloeg heel wat door. De kolom van Vlien is nog wel op internet te zien. youtube.com/Noorderwien. Protte reacties op gewoon. Dankjewel. Ik kom straks nog even bij die hier. En ik geef naar Orrit. Orrit komt uit Canada. Is on tour. En zal nog in IE spelen. Jong Klaske. Ja, jong. How late tonight? Do you know? Klaske is the boss, I know. 8 o'clock. 8 o'clock, hoort het. This Dream Projects. You're gonna play another song. What's the title? This is called Haven't Got a Clue. Geen idee. Live in Noorderwien. My heart is spoken for. Body is negotiable. My soul is not my own, my mind is mine but sociable. History does not repeat, it's never even stopped. We just keep picking up where someone else has dropped, and yet, if this is all we get, then what are we to do but treat each other kindly, though we haven't got a clue? I'm full of memories, they're spilling over the brim, and they make loss of time seem so awful grim. But here I am right now, making one anew. And it just so happens that I'm here right now with you. And thus, we must not fuss. 'Cause what are we to do but move each other gently, though we haven't got a clue?
The answers are just questions that have chosen a direction. Gestures are just needs we have reached for with our golden gloves. It's not that I'm accusing you, 'cause clearly I am guilty too. But if we've got this chance, I'd rather go for romance. Words are spoken all the time, they're all we've really got. Though there are galaxies between what we said and what we thought, and though you say nice things to me, they're only borrowed lines from every other person in every other time. And so, if this is all we know, then what are we to do but speak with candid honesty, though we haven't got a clue. We haven't got a clue. Thank you very much. Wauw, thank you very much. Alright, en ze speelt jong dus in I en ik hoop dat ze hier wegkomt. Na album is ze met Wander en komt in kwart en ik wil het een grif hier in de studio weer. Dank u wel. We gaan naar de break. Straks meer Noorderwiel Live. Yo! Als mama komt te overlijden, hoe weet ik dan wat ik allemaal moet regelen? En of ik het wel goed doe? Een Jarden-uitvaartverzorger denkt met u mee en doet suggesties die u helpen de juiste keuzes te maken. Voor een mooi en persoonlijk afscheid van uw naaste. Ook bij u in de buurt staat een van onze 100 Jarden-uitvaartverzorgers voor u klaar. Kijk op jarden.nl/zorg. Het zijn de nationale fietsinruildagen bij Stella. Jouw oude fiets is nu extra veel geld waard. Ontvang minimaal €600 inruilpremie op een nieuwe e-bike. Bezoek een van onze e-bike testcenters of kijk op stella.nl. Samen dingen doen met iemand die jouw interesses deelt. Ook bij jou in de buurt zijn ouderen die dat graag willen. Dus heb jij een uurtje over en hart voor ouderen? Word vrijwilliger bij het Nationaal Ouderenfonds. Want ouder worden doe je samen. Kijk op ouderenfonds.nl of bel 0800 1325. Gezond met Kruidvat. Ondersteuning gewenst voor je zenuwstelsel en het behoud van soepele spieren dankzij magnesium? Wij helpen je met Lucovitaal Magnesium 400 milligram L-tryptofaan capsules. Nu alle Lucovitaal 1 + 1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Hiernaast is het laatste jaar in mij onderhoren dikke Hanna. Waar dat is? Dat jest Asus Maria Stutnijs. Uit de provincie mij Tietersijers. De man die het zakenman Bert Jonker besketten had bij I-stadion Tialf op het Heerenveen is net vuurwapengevaarlijk. Dat zei zijn ex-vrouw. De verklaringen staan jekken on het dossier hoe de zaak. Bij de behandeling van de zaak 2 weken lang kwam naar voren dat de vrouwtje in de politie zei haar zo dat de verdachte vuurwapen gevaarlijk is. Zij lees dat in een Twitterverslag dat van de rechtszaak maken waard en had doelwitte dat ze dat nooit zijn had. Nevens de advocaat van de verdachte is het belangrijk dat die nuancering in het dossier komt. De verdachte is 4 jaar cel eerste. De uitspraak is oer een lietse 2 weken. De 21-jarige Gijs van Solkema van Snits speelt het morgen mei het nationale volleybalteam in Kroatië in de Golden European League. De spulverdeler is een van de 2 spulverdelers die het selecteert binnen terug de nieuwe bondscoach Roberto Piazza.
Er is haast een generatie oorheen gegaan voordat er weer een Fries deel uitmaakt van het Nederlands team. Nou, de gloriëren maar Jan Postuma, Ronald Soutsma, Olaf van der Meulen en Richard Schuil. Gijs van Solkema weer verrast terug zien uit verkiezing. Van mijn positie gaan er normaal gesproken 2 mee bij die 14 en er stonden op de lijst 5 namen van dezelfde positie. Nou ja, het was enigszins wel een verrassing omdat de afgelopen jaren de eerste 2 wel redelijk vast stonden. Nou ja, nu ben ik er een soort van tussen gekropen voor nu, dus dat is hartstikke mooi en dat was enigszins wel verrassend, ja. Keertser Daniel Iziger is terug de strafcommissie van het Keertsboen KNKB schorst voor 3 wedstrijden. Iziger krijgt de straf omdat er een wedstrijd in Weidum keert staat voor de afdeling Huzum. Wils die nevens de KNKB als inwenner van de Ljouterwijk Zuiderboorden uitkomen matten hier voor de afdeling Gautum. Er speelt ook nog een kwestie met keertster Manon Scheepstra. Zij had ook van Huzum keertst. De KNKB had haar vregen naar haar wendplak en daar kwam nevens het boen net een bevredigend antwoord op. Hoe die kwestie komt na je week en alle gedachten meer duidelijkheid. Spoorbeheerder ProRail is op het station van Heerenveen begonnen met onderhoud aan de perron. Er komen vernijde keerwanden en het perron krijgt een nieuwe vlier. Op dit stuit haar reizigers er nog geen last van. Het werk valt tegelijk met het werk aan het spoor tussen Ljouwert en Akrum, dat stak een week onpakt wordt. ProRail doet het maar zin. Ze wordt de weken dat er geen trein rijden zo efficiënt mogelijk broekt. De komende 2 weken rijden er in elk geval geen treinen op het traject Ljouwert-Meppel. Het waar dan. De zinnen er volop bij Jood. Er zit een matige west-noordwestenwind en het is een graad als 8. Morgen ek geregeld zinnen, dan wordt het 15 graden. Snijn een bruine loft, maar ek wolles zijn al en dan zinnen en het wordt 18 graden. Holtrop slaapcomfort on een midstrieten op een jouwer. Een protte bekende merken, mij als uitschitter de Sleep & Dream collectie. Yo Sleep, u's berop. Steen fit op, mijn bed van Holtrop. Goed makertje sturen. Gefelicitaard.nl. Altijd iets te vieren. Pijnlijke gewrichten? Atrosan-tabletten van Avogel is een geneesmiddel dat helpt bij milde gewrichtspijn, zodat u soepel kunt blijven bewegen. De tabletten zijn op basis van Harpagophytum. In Duitsland en Zwitserland wordt dit ingrediënt al veel gebruikt om gewrichtspijn te verminderen. Gewrichtspijn? Atrosan-tabletten van Avogel helpt. Traditioneel kruidengeneesmiddel. Lees voor het kopen de aanwijzing op de verpakking. Wij zijn Wensink, de nieuwe Kia-dealer van uw regio. Daarom stellen wij ons graag opnieuw voor. Om een voorzetje te geven, trappen we nu al af met €2500 kennismakingsvoordeel. Bekijk alle acties op kia-wensink.nl en vraag snel een voorstel aan. Aangenaam. Wij zijn Wensink Kia. Omroep Friesland. Noorderwind live. Bij Willem de Vries. Lieds jaloeren nog te gaan bij Noorderwind live. Straks mijn prachtige bandje Marrow. Dat ik alles weer te krijgen met het Inside Out Festival. Dus na je week op Jouwer. Maar ik ga eerst even naar een collega Erik Enema. Met je beiden stien weer lekker te kloemeren dit hier op het Bevrijdingsfestival. Dank nog trouwens ik voor het invallen. Daarna hier ik voor de griep. Doe best de bikkel. Want was het echt nog een van mijn oornaam. Dus daar ben ik heel blij mee. Een hele structureerde show hier weer op de Vredenmiddag. Ja, daar kwam eindelijk eens rust. Ken dus wel. Ik ken wel. Ja, ik leer nog steeds van die. Ja, nou, door die best. Even los, want de reden dat je best is dat die programma Casa Enema al een tijdje op de radio is. En daar ga je een feestje omheen vieren. Een tijdje sterker al een ier. Vorig jaar mei ben ik begonnen. En na een week vieren we dat Jiddisch feestje. Mei een speciale uitvoering. In dezezelfde studio, Jirre dus eigenlijk. En dan vieren we dat Casa Enema hier besteedt en dat ook maar een dubbel live optreden. Ja, daar heb ik een ontzettend soort zin hoor. Er komt een singer-songwriter. Dat is de stem eigenlijk van William Scene's Transport Music. Een van die favoriete bands. Absoluut de favoriete band van mij. Ik speel op 4 mei op het prachtige, wat frisse bevrijdingsfestival. Dus de zanger van William Scene's Transport Music, Egbert van der Werf, die zal hier optreden. En de hoofdmoot is eigenlijk voor wat ik zelf zorg als een van de meest veelbelovende Friese bands op dit moment. Zeewolf. Ja, dat is een fantastische band. Ja, wordt echt heel leuk. Ja, wordt echt heel erg leuk. Het publiek is van harte welkom. Kom gewoon gezellig del. Ik heb cassis, sinaas en oranjekoek. En structuur. Ja, dat sowieso. Dat sowieso. Iets van dat ik denk, nou, mooi gestructureerd, goed over nagedacht programma. Helemaal net zo moeilijk, Willem. Ik leer het in de wel eens. Ik ken dat we na HVA werken. Seawolf, te gekke band trouwens, ben ik er absoluut mee eens. We gaan ze ook eens een keer horen bij Erik de gast, dus live. Nog even, wanneer, hoe laat?
komende waarsdag, het programma begint om 7 uur. Was erbij wezen. Mail me eventjes, Erik. c.enema@omroepfriesland, lid ik je binnen. Er kan maximaal 40 in, denk ik, is een beetje. Dus van zondag tot 8 is de live uitsturing. Wat erbij wezen wil, moet je hem jou van wezen. Top, dankjewel. Alsjeblieft. Goed. Nou, waarom naar de chaos? Daar ben ik toch wel goed in. Ja, iedereen is een talent, toch? Dus, ga naar de band Marrow. Die spelen je dus op het Inside Out Festival. Ben ik hartstikke blij mee dat je hem hier binnen. Dat je hem binnen 3 minuten op zijn Noorderwien zijn we soundchecken kon. Dank daarvoor. Het klonk echt nog fantastisch. Dus wat dat betreft ben ik er helemaal blij mee. Stel je hem zelf even voor. Wij zijn Marrow. Ja. Ik ben Volker. Rins op gitaar. Jonas, mannetje van alles. Trompet, toets. Die trompet klonk lekker, maar... Ja, hè? Ja. Hoe lang besteed je hem al? Ben je hem al dwaande? Nou, ik denk krap 1,5 jaartje. Ja. Alleen, we komen nu eigenlijk pas een beetje los. Dus, het doorheen. Ja. Het is bijzonder sfeervolle muziek, mag ik zeggen. Ja, dat is de bedoeling. Ja. Precies, ja. Is dat een beetje het gevoel, meid je hem noemen? Of juist net? Nou ja, voornamelijk Rinze die is hoofdleverancier van de gitaarcomposities. En ik vul het aan met arrangementen en zang. En vervolgens doet Jons een sausje er nog over. En dan proberen we met zo weinig mogelijk middelen. We willen niet te veel spullen meeslepen altijd. Nee. Toch zo maximaal mogelijk bereik te krijgen. Ja. Nou, ik hoop dat wij in ieder geval een beetje helpen kunnen. Want wat ik er verjet had, vond ik in ieder geval hartstikke mooi. Maar je maakt nou de harker en de sjogger uit de mensen hier in de studio. Ja. Maar welk nummer begin je meer? Het liedje heet Team. Ik zeg Marrow live in Noorderwien. Desperate action deserves a reaction, so here you go, fuck this charade. Everything good was destroyed when the rage became all that could ever remain. I was on your side till the storm split the sky. I was on your team till the what became the why. Please hear me out this time. I can't explain exactly how the clouds crushed your eyes. Now I don't condemn you or blame you for anything except for your inside. I was on your side till the storm split the sky. I was on your team till the what became the why. Teach me dependency. The more you cling to me, the faster I run away. Teach me dependency. The more you cling to me, the faster I run. Thank you.
some more temperament, then let's go. Kickstart this engine again. I kinda lost the contact with myself, diminished every expectation, left to something I wish did not exist. To make everything feel new, gonna be in control and go sky. Wanna see the beauty of the world in wonder. Percentless self-doubt, then let's go. Kickstart this engine again. I wonder why I'm questioning myself. Why am I in need of affirmation? It's something I wish did not exist. To make everything feel new, gotta be in control and go sky. Gonna see the beauty of the world and wonder. Gonna reap what I've sown and go sky. Wanna see the beauty of the world and wonder. Wauw. Marrow, Inside Out Festival Nijmegen. Jongens, blijf lekker staan. We willen eigenlijk graag nog een nummer voor hem houden. Dus je kan even een vergadering, bandvergadering, welke je hem dwang hier. Goed zo? Klinkt lekker. Ja, en ik vind het helemaal tof. Hartstikke mooi, dankjewel. We komen straks weer bij hem waarom. Want wij hier te leven over het Cross Guitars Festival. Het komt er weer aan, Friske Piel. En dat willen ze vieren en dat doen ze net samen. Maar een single, en die stiert klaar om in ieder geval van een deel even te spelen. En die maken toch Jos en Eddie, Jos Hartenveld en Eddie Mulder. Jos, hoe is het met mij? Ja, goed. Ja. Maar het eerste minuut lezen, waar is deze dame die nice is? Want ik had iets van een mascotte van de dij of zo? Ja, nou, dat is mijn mascotte, hè. Dat is mijn lieve Emma. Hoe is het? Emma? Emma. Is het net te heeg voor die bar? Nee. Nee? Hey, en die single, hast u die al jet of net? Wat? Nee, single? Cross Guitar. Ja. Eddie, hoi. Hoi. Even over de single, man. Wat leuk dat je dat voor het Cross Guitars Festival maken gaat. Dat zou je groeit in één keer eigenlijk. Ik bedoel, Jan had het verhaal een beetje verteld natuurlijk. Het kwam in een nieuwe baan, want Jos en Jan Marten zitten aan de bar en hun hint door een nummer. En ik kwam ook thuis en prompt kreeg ik een appje van Eddie die hier een harde cassettebandje hier wat trospitten van nou, kerst doe je wat mij. Ik zei van dit is net echt mijn comfortzone, want Eddie is natuurlijk een klassieke schoolgitarist. En kerst doe je wat mij. En komt dus hier in de auto waar ik zei, ja wist. Ik ga kijken met je maten zitten en ik zei dit door. Dus hak door, daar is een tekst schreeuwen. Echt een rock'n'roll tekst natuurlijk. En het leuke van die tekst is trouwens dat we al die bands, hè, die tradiëren de West binnen. Die hebben een tekst verwelken. Die kunnen we al weer even op Facebook tagen of zo, weet ik veel wat. Ja. Spammen. Dus alles komt bijna. En het mooie daarvan is dat we de met z'n allen dienen al hier om een nacht.
En de meeste maar dus kan gewoon bij Appie, Friese Pian en het Collectaarfestival kiezen een cd'tje, keepje en dan gaat naar de Kika. Dus dat is natuurlijk super. Mooi, ik voor het goede doel nog. Maar een leuk project, ja. Een spontane opname. Jij in de kroeg? Ja, zeker. Mijn medewerking van Wopke van der Molen en... moet ik even zien naar ik ben al kijken naar. Albert natuurlijk, ja, legendarische solo, die speelt op zijn mondharpje. Ja. En Jan Maat en ik, die zong mij. En we hadden de techniek mooi. Ik ben altijd zo kijken in naam. Geert Heemstra. Zo, nou is hij beroemd. Ik ben nog veel minder in naam, ja. Ach, man. Ja, ik ben blij. Goed jongens, maar singeltje even nu, hartstikke leuk project. En je zal ik optreden op het Cross Guitars, hè? Dat doe ik, ja. Op welke dag sta je? Op de Vredemeetjes. Ja. Leuk festival, hè? Ja, het is absoluut een leuk festival. Op dit moment hebben we not confirmed, maar eigenlijk ben we two faces. Oké. Ja, to be confirmed. Dat kwam omdat hij die zit daar rommelig met de gages. Zo, er moest een bankje bij en hier een ruzie om. En nou, daarom zie je dat daar. Hè, zo. Goed jongens, hij stiert helaas, ik heb hem net helemaal draaien, maar dit is de primeur van, noem maar, wat is de officiële titel? 15 years Cross Guitars. Wat was er nog meer? Live? Nee, net live. Dat nemen we dus live one in Noorderwind. Maar dit is hem, de single. Ik zeg maar even stevig pluggen bij de collega's hier bij de radio. Want ik vind dat dit wel meer airplay verdient. Wij draaien in ieder geval de single. De aanleiding van 15 Year Cross Guitars. Een festival dat wij altijd een warm hart verhaan. Ik moet zeggen, ik weer van de week een beetje Google in en op YouTube en dat soort dingen. En dan is wat aankondigingen. En dan komt ze uit bij een concert van Asterix. En dan is Hanna, dikke Hanna, prachtig clipje, leuk muziekje. En dan begint te mailen. En nou ja, bij een heel soort contact komt ze uit op Vrede Mickey. En zit hier een jonge dame in de studio. En met de naam Hanna. Welkom. Ja, dankjewel. Wat leuk dat je er bent. Ja, dank je. Ja, ik vind het leuk om je te wezen. Daar is de nummer. Het is een hartstikke leuke clip bij me. Vertel zelf maar even. Dat voel me namelijk op. Wat voor nummer is het? Ik doe het in het Nederlands. Ja hoor. Ja, we zijn tweetalig hier. Oké, nou gelukkig. Ja. Het is een nummer over mijn kinderwens of het gebrek daaraan. Ja. Wat maak jij al lang muziek? Ja, jawel. Okay. Eigenlijk best wel lang. Maar ik ben nu ik ben onder 2 verschillende artiestennamen bezig. En deze dacht ik, ja, deze moet gewoon uit. Ja, precies. Dat klinkt ook wel toepasselijk bij het feit dat het over kinderen gaat. Maar ja, het is de eerste single. Er liggen nog wat nieuwe dingen klaar. Ik ben aan het werken aan een EP. En dan, ja... Oh, reden genoeg. Ik hoor nu al genoeg reden om jou weer uit te nodigen. Hartstikke leuk. Even dat clipje zag er fantastisch uit. Hoe heb je dat gemaakt met een complete crew? Of doe je dat dan zelf? Dank je. Nee. Het zag er echt heel mooi uit. Credits naar Floor Kruk en Stef Molenhuis. Stef heeft het gefilmd en Floor Kruk heeft de regie en de edit op zich genomen. En dat zijn schoolgenoten van mij, vrienden van me. Dus ja, heel leuk. Heel blij dat ze dat ook wilden doen. Ja. Want ik kan me ook voorstellen dat niet iedereen dit had willen maken. Nou,
Ik vond hem hartstikke leuk. Leuk dat je er bent. Zullen we gewoon live doen? Ja, is goed. Ja, ik gooi je hier wel een beetje in diepe, want we zouden soundchecken, is allemaal mislukt, maar dit is Noorderwind, dus be prepared. Live. Moet ik zeggen gewoon Hanna of Dikke Hanna? Nou, voor Dikke Hanna. Ja, toch? Ja, dat is je artiestennaam, dames en heren. Dikke Hanna, live in Noorderwind! Elke keer als je vraagt waarom ik kinderen haat, krijg je een waslijst met redenen van mij. Het kost bijvoorbeeld veel geld, wat voor mij best wel telt. En je zit er minstens 18 jaar aan vast. Bevruchting is 1, maar zwangerschap is een nee. Pijn lijden voor zo'n ondankbare pup, die alleen maar krijgt 2 uur lang in de trein. Vergeleken lijkt de hel me dan zelfs nog best wel fijn. Ik wil geen kinderen, die shit is hinderlijk. Ik wil geen mini-me als STD, postnatale abortus die tot 15 jaar is wat ik voor me zie. Oh, oh, postnatale abortus die is wat ik voor me zie. Ben je helemaal mal, de wereld is al te vol. Ik wil liever een Chinees dan dat ik zelf eentje maak. Tante zijn lijkt me vet, daarmee is alles gezegd. Sugar Rush, breng die klootzak lekker zelf op bed. Ik moet de wereld nog zien en met een kind kan dat niet. Net als Gaga aan de seks, drugs en rock'n'roll. En de discussie zat, ik neem wel een kat. En als die jarig is, dan kom je maar langs. Ik wil geen kinderen, die shit is hinderlijk. Ik wil geen mini-me als STD, postnatale abortus die tot 15 jaar is wat ik voor me zie. Dat is wat ik voor me zie, ja. Je kan wel blijven zeggen, lieve schat, straks ben je 30. Je zult dan wel anders denken, maar zal ik jou eens wat vertellen? Ik wil geen nageslacht, en misschien maak ik dan niet waar wat jij van mij had verwacht. Ik hoef geen erfgenaam, hou die young baby's in godsnaam nou toch bij me vandaan. Ik wil geen kinderen, die shit is hinderlijk. Ik wil geen mini-me als STD, postnatale abortus die tot 15 jaar is wat ik voor me zie. Dat is wat ik voor me zie, ja. Ik vond het nummer al heel leuk, de clip heel leuk, maar om haar live te hebben vind ik echt hartstikke leuk. Dikke Hanna. Ik vind het echt een heel leuke tekst. EP, wanneer is die klaar, denk je ongeveer? Geen idee? Nee, dat durf ik echt niet te zeggen. Kom je terug? Ja, is goed. Hartstikke mooi. Nee. Waar komt ze weiter? Ben je toch een Liefhouder? Nee, Makkum. Makkum? Ja. Of all places, prachtig. Leuk, ik vond het echt heel leuk, dankjewel. Thanks. Hanna dus. Ik ga nog even naar Jan Matten, want we gaan nog hier naar Meryl, de band. Maar we moeten nog even heel kwart. Mark Kelly's Cross Guitars. Wanneer begint het? Wij zijn Jonne. Of wij zijn met je 1400 euro, dan smiet Albert de kleine as hier. Dat is dus tenten waar je versnapering krijgen op het terreinveldje. En jongens, de corset met jongens in het café. Mooi man. Ja, prachtig. Dankjewel. Ja, dat ook bedankt. Single Zuids is dan te verkrijgen op het festivalterrein. En de opbrengst gaat dus naar Kika voor het goede doel. Leuk, te gek trouwens dat je meer dat primeur won. Cross Guitars, er is wel een site van Facebook, alles wel hè? Ja, daar ben we wat aan het opbouwen eigenlijk. Want alles helemaal geen zin. Een hele product drokt om niks. De moele reclame, daar maar wat van haar. Dat daar ga je kwaliteit mee binnen. Hè? Frieske Piaal, net staan heen. Dankjewel jongen. Ik ga nog hier naar Meryl, de band van de Jouwer, Inside Out Festival. Hoe heet het nummer wat je hem dwang in? Goddess. Live in Noorderwind. It's been 5 months in the pit, waddling through all this shit. I am weary and dizzy from the
put my emotion on display for all the world to see. I am naked and scared of what everyone will say. But I am not alone in this. Found beauty through the suffering. On the way, crushed shoulders, gravity became a scar. I will wear it with pride until once I die. Now I am not alone in this. Found beauty through the suffering. Found love where I thought was not love. Found happiness in smaller things. And you were there, my guiding light, and power in my time. And I wasn't up to have this confrontation, but I held on tight, and I plummeted through 7 layers of concrete. Still held on tight. When I landed, everything was different. And I held you tight. No, never will I let go of you, Janice. Now hold me tight. Now hold me tight. Hold me tight. Hold me tight. Dankjewel.